Goed, welkom allemaal. Welkom ook aan de mensen die hem thuis of op hun werk volgen. Daarom praat ik met de microfoon, want anders zou ik hier volgens mij wel heel makkelijk u ook zo te woord hebben kunnen staan. Maar er volgen mensen ook digitaal dit verhaal over de Regio-deal 2.0. Fijn dat jullie er zijn als raadsleden. We gaan proberen jullie vanavond eens even goed mee te nemen in waar staan we nu, wat gaan we nu doen en wat sturen we straks naar Den Haag. U weet allemaal, we hebben met elkaar, we zitten eigenlijk aan het einde van de Regio-deal 1.0. Een aantal jaren geleden, samen met de provincie, samen met het Rijk, hebben een mooie Regio-deal voorbereid, aangevraagd. En we hebben, na de Randstad en na Brainport hebben we het grootste bedrag in Nederland gekregen, 40 miljoen, met cofinanciering van de provincie en cofinanciering van onszelf. Allerlei corporaties, allerlei andere initiatieven. We hebben dat bedrag verzestienvoudigd. En we hebben die 40 miljoen gewoon uitgegeven op een paar kleine bedragen, een aantal kleine beschikkingen na. Hebben we het hele bedrag gewoon de afgelopen periode keurig, conform de planning, conform onze agenda, conform wat we wilden, uitgeoefend. Dat gaf eigenlijk bij BZK, het ministerie van BZK, de opmerking dat jullie dat fantastisch hebben gedaan. Kortom, complimenten aan de regio dat we dit met elkaar op basis van een goede agenda, op basis van een goede governance, op basis van een goede organisatie gewoon die bedragen hebben weggezet. En we hebben in alle gemeentes van klein tot groot dingen gezien die we met elkaar gedaan hebben, dingen die we met elkaar bereikt hebben. Maar we zijn niet klaar. Dat is ook duidelijk. Het gaat voor een deel hartstikke goed in de regio. We zien dingen ontwikkelen waar je echt trots op kan zijn. Je ziet de bedrijventerreinen vollopen. Vorige week zagen we nog een bedrijf dat 1500 medewerkers zit te komen. We hebben afspraken gemaakt. We zijn hier in Brunsum over wat we gaan doen met de Groeve Hendrik. 80 hectare beschikbaar voor ontwikkeling. En daar is nu al interesse in. Dus ik bedoel, we hebben echt grote mogelijkheden op dit moment. De verbindingen met Aken, met de RWTH worden beter. Kansen genoeg in het terrein. En tegelijkertijd zien we die andere kant van dit gebied. We hebben ook nog steeds structurele achterstanden. En daar was die Regio 1.0 ook met name voor bedoeld om te kijken of we dat zouden kunnen oplossen. Maar we hebben ook gezegd met z'n allen, dat is langjarig, dat doe je niet in 4 jaar. En dat doe je misschien een keer in 20 jaar. Dus dat vervolg is gewoon keihard nodig. Dus we hebben ook gezegd, we gaan voor dat vervolg. En we hebben in een regio-deal-overleg, wat Richard, Peter, Martin de Beer en ik hebben gevoerd met het Rijk, gezegd, wij gaan gewoon weer voor de volle 40 miljoen een aanvraag indienen, want we moeten nog zoveel doen in die integrale gebiedsgerichte aanpak. En of dat nou in een stad of in een dorp is, dat maakt niet uit. We moeten gewoon die aanpak doorzetten. En we moeten zorgen dat die achterstanden eindelijk een keer uit dit gebied vandaan komen. Dus doen we die aanvraag. Helaas niet met de provincie. Laten we dat ook maar aan de voorkant zeggen. De provincie wil geen cofinanciering doen. We willen wel op projectbasis ons ondersteunen. Ik weet nog niet precies wat dat inhoudt, maar dat willen ze wel gaan doen. Maar met 1,5 miljard op de bank is er geen geld om ons te ondersteunen, zeg ik altijd maar. Nou, dat is wat lastig. Het Rijk snapt dat die aanvraag eraan komt. Doet aan de voorkant wel een winstwaarschuwing. Zo van jullie hebben de eerste keer 40 miljoen gehad. Er is geen zekerheid dat je die tweede keer ook 40 miljoen krijgt. Want de Rijksoverheid doet altijd aan verdelende rechtvaardigheid. Als jij dit keer 40 miljoen hebt gehad, dan moet ik het nou aan jou geven. Hè? Dus dan moet jij iets meer. Nou, dat zou kunnen dat het uitpakt. Wij zeggen dat is onzin. Ik bedoel, jullie hebben ook met ons ingestemd in die langjarige aanpak. Je weet wat onze problematiek is. Je weet hoe we ervoor staan. Dus eigenlijk zouden we brutalerwijs misschien nog wel meer dan 40 moeten vragen, want we hebben het gewoon nodig. En we hebben wel gezegd, we hebben het lef om gewoon die cofinanciering koet te doen, want we weten zeker dat het nodig is en we gaan dat gewoon ook doen. We hebben een intensief traject gehad om tot hier te komen waar we nu staan. Het is altijd een heel ingewikkeld traject en zeker ook voor al die mensen van Parkstad Limburg die hebben moeten schrijven aan dit hele verhaal. We hebben aan de voorkant met heel veel partijen gesproken. Hè. We hebben 2 keer in het voorjaar en voor de zomer een breed coalitieoverleg gehad. Waar we ook met partijen van buiten praten om te zeggen, jongens, wat is er nou aan de hand? Delen jullie ook die agenda van ons? Snappen jullie waar wij mee bezig zijn? Nou, dat is zo. We praten de colleges bij, we praten de ambtenaren bij. We zijn via Parkstad in de gemeentes gaan praten over wat willen jullie nu allemaal hebben in die regio-deal? Waar moet het over gaan? En zo heel langzamerhand krijg je zeg maar
wat je nodig hebt. Nou, daar hebben we een fantastisch verhaal van gebakken, denk ik zelf. En dan hebben we het verhaal klaar en dan zeggen ze op het ministerie. Misschien een beetje vervelend, het moeten niet 5000 woorden zijn, die aanvraag, maar het moeten 5000 tekens zijn. Dus we hebben de aanvraag klaar in 5000 woorden, maar formeel moeten we het nu in 5000 tekens gaan zetten. Nou, als je nagaat wat dat is een zesde, hè Peter, is dat ongeveer. Dus een zesde, we moeten dus nu samenvatten tot een zesde van de aanvraag. En we gaan het hele formele verhaal, gaan we er wel als eerste bijlage bij doen. Maar we zijn dus nog even bezig om de tekst wat aan te passen. Afgelopen dinsdag hebben we hem voor de eerste keer in een rondje met de 6 colleges gehad. En ik dacht, nou, dat wordt een heel stevig gesprek met elkaar. Nou, ik denk dat het rondje was een half uur. Want de colleges zitten er allemaal zo goed in dat ze zeggen, ja jongens, dit is het logische vervolg. Het is een goed verhaal. Wat ons betreft gaan we dit doen. Morgen moeten de colleges dat definitief vaststellen. Maar natuurlijk wilden we eerst die raadsleden ook zien, van jullie horen van, als je het gelezen hebt, als je straks de presentatie van Peter Bertolet hebt gehad, heb je dan nog vragen? Mis je iets? Hoe kijk je er tegenaan? Dus dat willen we meenemen. Ik moest even het gras wegmaaien, maar ik ben er nu wel uit, hè? Ja. Dus ik ga. Nee, maar ik denk het is even goed om jullie mee te nemen. Hoe zijn we in dit proces gekomen? We gaan na morgen de bestuurlijke begeleidingsgroep, Richard de Boer, Martin de Beer, Peter Bertolet en ikzelf moeten een stukje eindredactie daarop goedkeuren. DB geeft formeel de definitieve klap op het feit, het is akkoord en we gaan het verzenden. Maar dat moet allemaal deze week gebeuren, want het moet voor de 15e bij de ministeries liggen. Dan hebben we het daar liggen. En dan gaan we natuurlijk niet stilzitten en wachten tot ergens eerste of tweede kwartaal de ministeries bevallen van een oordeel over deze aanvraag regiodeal. Nee, 24 november zitten we al met deze groep in Den Haag. Lobbyen bij Kamerleden, lobbyen bij de directeuren-generaal, om ervoor te zorgen dat ze inzien wat er hier moet gebeuren. En want dat is het belangrijkste. Ik bedoel, geld is het gevolg van dat ze inzien dat wij een hele belangrijke agenda hebben. Ik ga het woord geven aan Peter, die neemt ons mee in een presentatie. Dat hadden jullie hopelijk ook wel verwacht. De mensen die Parkstad al wat langer kennen, weten dat die erbij hoort. Dus dat gaan we doen. Het hele bestuur zegt, hou het kort Peter. En ik zeg altijd maar, doe je best Peter. Ga je gang. Dankjewel Roel. Is natuurlijk altijd goed. Is dat ding het de hele tijd gedaan en nu doet hij het natuurlijk niet. Geert? Ja, nu al. Nou, anders dan ga ik. Helemaal niks. Daar wel, maar daar niet. Mag ik beginnen, Peter? Je mag beginnen. Nou, dan kan ik meteen beginnen met... we hebben het over 2 dingen eigenlijk. We willen jullie meenemen in de regiodeal 1.0, stand van zaken. Hoe ver zijn we nou? Doet hij het? Ja. Oh, okay. Ja, dus terugblik op die eerste regiodeal en een vooruitblik, zeg maar, op wat Roel net ook al noemde, dus zeg maar die nieuwe regiodeal. En wat in ieder geval wel aardig is, daarachter op de tafel ligt een boekje, bij ons wel bekend als het Groene Monster, met zeg maar wat interviews over wat willen we nou met die regiodeal en ook wat overkoepelende cijfers over wat heeft die regiodeal opgeleverd. Dus kunnen jullie straks gewoon meenemen. Regiodeal 1.0 vertelde eigenlijk gewoon kort. Toen we daarmee begonnen, toen moesten we in Den Haag vertellen van wat is eigenlijk die opgave in deze regio. En dan gaat het erom dat hoe is deze regio vanuit mijn verleden van een van de rijkste gebieden naar een van de armste gebieden geworden. Hoe is die transformatie verlopen en wat heeft het vooral ook niet gebracht voor deze regio. En dat je dan dus ziet dat er op het gebied van brede welvaart, want zo heet het dan tegenwoordig, dat daar dus, zeg maar, dat wij daar gewoon ontzettend slecht scoren. En dan is het eventjes de vraag welke indicatoren dat je gebruikt, hè. Maar hier zijn 3 inkomen, gezondheid en kans op werk genomen. En dan zie je dat, zeg maar, de 4 stedelijke gemeentes van Parkstad altijd bij de onderste 15 gemeentes scoren. En zeker op het moment dat gezondheid aan de orde is, dan scoort deze regio gewoon allerbelabberst. Nou, maar er komen ook andere indicatoren uit. Dit is bijvoorbeeld een onderzoek
van een aantal jaren geleden van de Verwij Jonker Instituut naar de ontwikkelingskansen van kinderen. En dan zie je dus Heerlen en Kerkrade op de plekken 2 en 3 staan, nationaal gezien, dat kinderen de minste kans hebben om zich te ontwikkelen. 1 is Rotterdam. Nou ja, en zo kun je nog wel meer. Dit was een kaartje dat zat bij een artikel van de Volkskrant. Met de kop Zuid-Limburg, minst gezonde regio van Nederland. En dan dacht je van ja, Zuid-Limburg. Maar dan zat er dit kaartje bij en dan zag je, het is helemaal niet Zuid-Limburg. Het is gewoon Parkstad. En niets mindere mate de oude mijnstreek. Maar vooral gewoon Parkstad waar het probleem speelt. Nou, en dan kwamen ook andere artikelen. Dit was een onderzoek van de Erasmus Universiteit naar sociale dynamiek. De kans zeg maar, om hogerop te komen. En dat bleek dat dus zeg maar, in delen van Landgraaf die sociale dynamiek in Nederland het laagst was van het hele land. Dus dit waren een aantal van die dingen waarvan je kon laten zien van we hebben een probleem. Een probleem met z'n allen. En met dit soort nationale onderzoeken konden we dat ook in Den Haag laten zien. We hebben een probleem en we hebben hulp nodig om dat op te lossen. Wat daarbij best belangrijk was, was dit onderzoek uit 2016 door de provincie geïnitieerd. En de aanleiding was dat Ger Koopmans in de eerste maand dat hij gedeputeerde was door Kerkrade West liep. En dat hem verteld werd hoe groot de problemen zijn. En dat hij zei van hoe kan het nu dat 50 jaar na de mijnsluiting de problemen nog steeds zo groot zijn. En dat was eigenlijk de opdracht die dat onderzoeksbureau meekreeg. Van geef eens aan waarom zijn die problemen nog steeds zo groot. En je hoeft dat rapport helemaal niet te lezen, maar op pagina 6 staan ongeveer 15 regels en die vertellen eigenlijk het hele verhaal. Ja, er zijn heel veel goede dingen gebeurd in die 50 jaar, maar het was allemaal te kortdurend, te weinig in samenhang. De partijen die er eigenlijk voor aan de lat staan, die werkten te weinig samen. Ook binnen de regionale context. En nou ja, dat werd ook niet geëvalueerd. Nou, het was eigenlijk gewoon duidelijk waar het in zat. Er moest gewoon een langdurige, consequente aanpak zijn om dat probleem op te lossen. Waarbij je ook echt uitging van best practices op die gebieden. Daar kwam ook nog een keer de krimp overheen. En dat maakte het eigenlijk alleen maar complexer. Samengevat, hè, dus Parkstad heeft gewoon een hele complexe, urgente en hardnekkige problematiek door die cumulatie van problemen. En krimp geeft daar dus een extra dimensie aan, want daardoor zijn eigenlijk allerlei oplossingsmogelijkheden. Ik weet nog, dat zei Eberhard van der Laan een keer toen die hier kwam, zei hij, als wij dat in Amsterdam hadden, dan deed je gewoon een tandje erbij. Dan ging je gewoon net iets meer doen. Nou, dat is precies wat wij dus hier niet kunnen. Of in ieder geval konden. Omdat altijd, we hebben te veel woningen, we hebben te veel retail, te veel scholen, noem maar op. Nou, dus de basis is eigenlijk gewoon de samenwerking. De samenwerking in de regio, maar ook die samenwerking met die stakeholders. En wat je steeds meer ziet, is dat wij gewoon nationaal interessant zijn, omdat wij op zoek zijn naar oplossingen die buiten de platgetreden paden gaan. Want die platgetreden paden, die werken niet meer voor ons. Dus wij moeten gewoon andere oplossingen zoeken. Nou, en dan had je dus ook een hele kwantitatieve opgave, 7.500 woningen, 130.000 vierkante meter retail te veel, 20.000 vierkante meter kantoren. En we moesten circa 1500 woningen toevoegen. Dat was de kwantitatieve opgave en ook natuurlijk een grote kwalitatieve opgave. We moesten andere huizen, andere functies in centra, het versterken van 15 retailclusters, de energietransitie, circulair bouwen, nou, noem maar op. Maar de grootste opgave die we hadden en hebben, is die sociaal-economische opgave in die regio. Het gaat economisch, en het werd net nog een keer benadrukt, gaat het gewoon echt niet slecht. Het gaat zelfs steeds beter eigenlijk. Maar een veel te grote groep participeert eigenlijk niet in die samenleving. Dat we dus een ontiegelijk grote groep hebben die niet werkt terwijl de banen er zijn. Dus hoe gaan we dat doen? Nou, gezondheid, ik noemde het net al, is gewoon een heel groot probleem. En wat ook een groot probleem is dat dat probleem intergenerationeel is. Dat het gewoon van generatie op generatie wordt overgedragen. En de vraag is dus hoe we die trendbreuk kunnen genereren. Hoe kun je dan eindelijk na
die 50 jaar dat we dus eigenlijk met die problemen van doen hebben, hoe kunnen we dat tij eindelijk keren? En dat vraagt dus voor een langdurig structurele, intensieve en evidence-based aanpak. Hoe pakken we dit aan? Dat moet eigenlijk vooral in bepaalde gebieden gebeuren. In de wijken, en we kennen ze allemaal, waar die problemen bij elkaar komen. En de manier om dat te doen is die integrale, gebiedsgerichte aanpak. Klinkt hartstikke leuk, is beren ingewikkeld om dat goed te doen. Maar daar zijn we wel mee aan de slag gegaan. Dus sociaal, fysiek koppelen aan de andere opgaves. Door ook werk met werk te maken en door vanuit een brede maatschappelijke coalitie te werken. Dat is belangrijk. Maar desalniettemin hebben we gewoon hulp nodig. Want dit kunnen we niet zomaar doen. Dit kost ook gewoon geld. Dus daar hebben we echt die hulp nodig van zowel de provincie als het Rijk als Europa. En daarvoor hebben we die regio-deal zeg maar in gang gezet. En dat hebben we in de eerste instantie samen met de provincie gedaan. Theo Bovens is toen nog op pad gestuurd om in Den Haag dat verhaal te gaan aanbieden. En we werden toen ook echt gesteund door de provincie. Er zouden maar 2 regio-deals in de provincie worden gerealiseerd. 1 in Noord-Limburg en 1 in Parkstad. En dit is het resultaat. Dit zijn alle regio-deals die zijn vergeven. En Roel noemde het net al. Als je dus ziet, er zijn dus een paar die al werden genoemd in het regeerakkoord destijds. Dat was Brainport, dat was Rotterdam-Zuid. Maar ook een aantal andere, bijvoorbeeld de BES-eilanden. Die kregen een behoorlijk bedrag. Maar wij zijn daar buiten de regio geweest met gewoon de enige die het maximale bedrag kregen. 40 miljoen. En dat was toch ook een stuk erkenning voor de problematiek waar we mee te maken hadden. Maar ook erkenning voor de manier waarop we het wilden oppakken. En dit waren de doelen die we geformuleerd hadden voor die regio-deal. Wat, ben ik te snel? Parkstad Limburg structureel op het gemiddeld niveau van Limburg te krijgen. En wetende, en dat is wel echt een belangrijke in de discussie waar we nu in zitten met het Rijk. Hoi Martin. Wetende dat het bereiken van de structureel beoogde effecten een langdurige inspanning vereist. En dat doe je dus te realiseren door een actieve samenwerking van alle betrokken partijen en daarmee te komen door de regio die dat op eigen kracht kan oppakken. Maar wat belangrijk is die langdurige aanpak die je met alle partijen moet doen. En dan is het daarom wel teleurstellend dat op dit moment, zeg maar bij die regio-deal 2.0, dat partijen zeggen van wij doen niet meer mee. Maar dat hadden we eigenlijk hier afgesproken. Nou, hoe hebben we dat inhoudelijk gestuurd? 2 sporen, 6 thema's. Het zogenaamde aspergemodel van Bert van Delden. Dat sociaal-fysieke leefbaarheid verbeteren met de thema's leefbaarheid en wonen, veiligheid en voorzieningen en retail. Ruimtelijke economische structuurversterking via sociaal-economische structuurversterking, grensoverschrijdende samenwerking en de regionale centrumfunctie van Heerlen te versterken. Dat waren dus de 6 thema's die ten grondslag lagen aan de eerste regio-deal. En dat werd net ook al genoemd. Als je nu ziet wat we daarmee hebben weten te doen, dan staan daar dus die 6 thema's. Uiteindelijk hebben we 40 miljoen rijkssubsidie vertimmerd over die 6 thema's. Je ziet dat daar, bij die 40 miljoen, is een kleine 28 miljoen van de provincie bijgekomen. Meer dan 80 miljoen van de Parkstadgemeentes. En het andere bedrag is zeg maar gerealiseerd door partners. Met name bijvoorbeeld woningbouwverenigingen, maar ook andere partners zoals onderwijsinstellingen die daaraan hebben bijgedragen. En dat heeft dus uiteindelijk geleid tot een investeringsprogramma van meer dan 600 miljoen. En dat is wel best een bedrag waar we trots op mogen zijn. Dat geeft, en dat merk je nu al op een aantal plekken, gewoon wel een geweldige impuls aan die regio. Je ziet ook dat het zwaartepunt van de investeringen ligt in het stedelijk gebied. Daar ligt ook het zwaartepunt van de opgave. Maar je ziet dat we er wel ook echt voor hebben gezorgd dat iedere gemeente uiteindelijk er voordeel van moet hebben. Want dat is toch best een belangrijk element om draagvlak voor de aanpak te houden. Een heel belangrijk concept dat ten grondslag ligt aan die regio-deal is het trendbreukverhaal. Het trendbreukverhaal dat door alle Zuid-Limburgse gemeenten
wordt omarmd. De GGD die trekker is van dat verhaal en die er eigenlijk vanuit gaat dat je zeg maar vanaf de geboorte tot, zoals zij het zeiden, gezinsvorming. En wij maken ervan vanaf de geboorte tot toetreding tot de arbeidsmarkt eigenlijk een extra inspanning levert, juist ook bij die huishoudens die dat het hardste nodig hebben. Dus dat begint met kansrijke start in die voorschoolse periode. Dat ga je bij de basisschool, zijn we dus bijvoorbeeld bezig met projecten als de gezonde basisschool van de toekomst, maar ook zeg maar, een ander concept dat we uit Rotterdam-Zuid hier naartoe hebben gehaald, de verlengde schooldag, waarbij dus gewoon extra aandacht wordt besteed aan bijvoorbeeld de gezondheidssituatie, de leefstijl van kinderen, of gewoon die basisvaardigheden, zoals rekenen, taal, maar ook sport en cultuur. Dus heel belangrijk element, en nou, daar komen we straks op terug. Ook een onderdeel van sociaal-economische structuurversterking is het project VI in Kerkrade. Dat gaat over vitaliteit in de regio en gezondheid. Dit gebouw dat naast een zwembad en een sportzaal ook een kenniscentrum in zich herbergt. Die dus zeg maar als doel heeft om juist ook die gezondheid en die vitaliteit in de hele regio te stimuleren. Daarnaast zijn we dus vooral ook in die wijken aan de slag gegaan. En dat is eigenlijk dwars door de regio heen. Hier de Egge in Brunsum. Vrijheide in Heerlen. Oud-Nieuwenhagen in Landgraaf. Roldukerveld in Kerkrade. Maar ook bijvoorbeeld het Integraal Dorpsontwikkelingsplan in Bocholt, waar we die leefbaarheid van die kern weer mee hebben geholpen om dat een impuls te geven. Of bijvoorbeeld de Nuinhofwijk, een rijksmonument eigenlijk midden in Nut, dat nu wordt opgepakt. Dus dat zijn met name vanuit wonen belangrijke thema's. Ook retail noemden we als een van die belangrijke thema's, maar dan vooral ook vanuit die leefbaarheidsproblematiek. We hebben de stratenaanpak, we kennen ze allemaal, hier bijvoorbeeld in Brunsum, de Rumpenerstraat. Maar je hebt ze dwars door Parkstad heen. En we hebben dus via een specifieke aanpak, ik ben weer vergeten, het waren geen straatcoaches, maar transitiecoaches, die dus met name ook naar pandeigenaren toestappen en kijken van, kunnen wij nu met die eigenaren ook kijken naar vooral panden die leeg staan of waar allerlei dubieuze praktijken zitten, want dat zien we natuurlijk ook, dat juist ook in dat soort straten, in die oude linten, en dat heb je dus ook bijvoorbeeld in de Zonstraat in Kerkrade of de Hoogstraat in Landgraaf, dat je dus dat je probeert om daar weer nieuwe functies in te krijgen en ook weer een fatsoenlijke verhuur te realiseren die uiteindelijk de leefbaarheid van het hele gebied ten goede komt. Nou, ander belangrijk punt, de transformatie van het centrum van Heerlen. Er moesten 20.000 vierkante meter kantoren uit, er moesten zeker ook 20.000 vierkante meter retail uit. Je wilt dus andere functies terugbrengen, wonen, groen, cultuur. En hier zie je denk ik een van de paradepaardjes. Maar als je nu door Heerlen loopt, dan zie je dat er zoveel gebeurt. Ik zeg wel vaker, er gebeurt nu meer in het centrum van Heerlen dan ten tijde van burgemeester Van Grunsven. Nou, misschien, Roel, word jij de nieuwe Van Grunsven. Maar, ja. Maar als je kijkt natuurlijk, en je ziet het Maankwartier of het nieuwe Stadskantoor of de nieuwe Nor, of over een tijdje hopelijk het nieuwe Romeinse museum, dan ondergaat die binnenstad van Heerlen een total makeover. En we hopen allemaal dat dat het bruisende hart van de toekomst van deze regio wordt. En het laatste thema, en ik had het daar toen straks al met meneer over, vinden wij een ontzettend belangrijk thema. Grensoverschrijdende samenwerking, omdat we denken dat daar een ontzettend potentieel ligt voor deze regio. En dit kaartje, of plaatje, dit komt uit de Atlas Nederlandse Gemeenten. Die komt ieder jaar uit. En die geeft eigenlijk altijd een top 50 van de aantrekkelijkste Nederlandse steden. En daar staan al jaren, staat Amsterdam, Utrecht en Amstelveen daarop 1, 2 en 3. Maar in 2019 hebben ze met name ook gekeken naar de grensligging. En wat dat doet met een stad, met een regio. En de conclusie was daar, als er geen grenzen zouden zijn, zouden steden als Eindhoven, Maastricht en Heerlen
tot de 10 aantrekkelijkste steden van het land behoren. Nou wil ik daar persoonlijk mijn geld ook niet zomaar op inzetten, maar wat het wel heel nadrukkelijk aangeeft is dat die grensligging barrières opwerpt die de ontwikkeling van het gebied tegengaan. En een belangrijk doel is dus om dat te doorbreken. En zo zijn we bijvoorbeeld met de RWTH, de Universiteit van Aken, aan de slag gegaan. Die waren bezig om het Ruinische rivier, dat is zeg maar de hele transitie van het bruinkoolgebied, hier direct over de grens. En dat is gigantisch. Dat is de grootste landschapsontwikkelingsproject van Europa, wat daar gebeurt. Met een subsidiepot erbij van 15 miljard. En wat daar gebeurt, ja, daar hebben wij nog eigenlijk geen flauwe notie van. Maar de opdracht voor dat onderzoek was dus van kijk hoe die verbinding gelegd kan worden tussen het Ruinische rivier en Zuid-Limburg. En daar wordt aan gewerkt. Begin volgend jaar liggen daar de resultaten van. En daar wordt nu al heel nadrukkelijk ook de samenwerking gezocht met het project Panorama Zuid-Limburg, dat vanuit de 16 Zuid-Limburgse gemeenten wordt gedaan. En we waren dan ook heel blij dat we op zich omdat dit konden melden, dat de RWTH ook met een dependance naar Heerlen komt. En wat je dus wilt, de RWTH, misschien toch voor een beeld, 48.000 studenten, is net zo groot als de TU Delft, de TU Eindhoven en de TU Twente bij elkaar. En wij moesten, toen we laatst de DG van het ministerie van EZK rondleiden, ja, dan moest hij toch zeggen, ja, dat had hij niet geweten. Dus dat grensoverschrijdend, daar zitten hele grote kansen. We moeten er alleen nog niet te licht opvatten. Die kansen liggen niet zomaar voor het oprapen. Dat is gewoon keihard werken en hopen dat je die partijen gewoon kunt meenemen en dat je die barrières kunt doorbreken. Hè. Er liggen kansen ook op het gebied van energietransitie, met waterstof en met bijvoorbeeld elektriciteitsopwekking die vlak over de grens gebeurt. Hè. Grootste zonneweide van Noord-Rijn-Westfalen ligt 200 meter van de grens bij Kerkrade. Maar wij mogen die elektriciteit die daar opgewekt wordt niet gebruiken voor bijvoorbeeld de nieuwbouw in Roldukerveld. Wat het dichtstbijzijnde woonwijk is bij die zonneweide vandaan. Maar dat is gewoon Europese regelgeving die dat verbiedt. Dus hoe kunnen we daar nou aan gaan werken om dat soort barrières ook echt proberen te doorbreken? En we hadden een prachtige anekdote een paar weken geleden. Je mag niet alleen geen elektriciteit over de grens vervoeren, je mag ook geen afval over de grens vervoeren. Ja, maar dat er dus al jaren ligt er dus een Duits bedrijf dat voor zijn aan- en afvoer 150 meter over Nederlands grondgebied moet. En een paar weken geleden werd opeens de vuilnisophaaldienst, de Duitse vuilnisophaaldienst die daar de vuilnis kwam ophalen, die werd tegengehouden door Nederlandse marechaussee. U bent in overtreding. U rijdt 150 meter over Nederlands grondgebied. U krijgt een boete van €5.000. Nou, dat is grensoverschrijdende samenwerking in Europa 2022. Nou, wat heeft die regio-deal opgeleverd de afgelopen tijd? Dus onder andere 8 keer de gezonde basisschool van de toekomst, met een bereik van circa 2000 kinderen. We hebben de horizon in de Zitterderweg hebben we zeg maar de verlengde schooldag toegepast. VIE, leven in beweging, nou, onderwijs-arbeidsmarkttrajecten. We hebben zo'n 300 particuliere woningen aangekocht voor transformatie. De voorzieningenwijzer, een project waarbij zeg maar, mensen worden begeleid om zo optimaal mogelijk ook gebruik te kunnen maken van allerlei regelingen. En dat levert dus gemiddeld voor een huishouden €600 per jaar op. Dus dat heeft zo'n 300 gesprekken opgeleverd. 7000 vierkante meter winkelruimte is aangekocht voor transformatie. En we gaan dus waarschijnlijk de komende tijd die 16.000 vierkante meter die we ons tot doel hadden gesteld, die gaan we halen. Nou, er zijn winkelclusters zijn versterkt, KVO zijn opgestart. Daar staat het ook wel voor, dat is heel goed. Kijk, daar heb ik de burgemeesters voor bij me. En nou ja, het grensoverschrijdend e-bike systeem uit Aken hebben we uitgerold over Parkstad. En in het centrum van Heerlen van Grunsundplein bijvoorbeeld opgeleverd. Nou, als je nou kijkt als je verder kijkt dan alleen maar de projecten, dan heeft die regio-deal nog veel meer opgeleverd.
een intensivering van de samenwerking binnen de regio. Belangrijk is wel ook om te weten dat we kregen op 16 november 2018 een brief van minister Schouten. Die ging over de regio-deals en zei van, goh, gefeliciteerd, jullie krijgen een regio-deal. En 3 dagen later kregen wij een brief van minister Ollongren. En die zei van, gefeliciteerd met jullie regio-deal, maar nu verwacht ik ook van jullie dat jullie die samenwerking gaan intensiveren en verbreden. En vooral ook met dat sociaal-economische thema, want dat was tot die tijd eigenlijk geen onderdeel van de regionale samenwerking. Maar ook thema's als duurzaamheid en grensoverschrijdende samenwerking zijn dus nu meer onderdeel geworden van die regio. En wat je dus gewoon ook ziet bij zo'n regio-deal is dat samenwerken loont. Vervolgens heeft dat ook geleid tot een intensivering van de samenwerking met het Rijk, provincie en de regio. En vooral met het Rijk, denk ik, heeft dat wel heel veel opgeleverd. Dat zal ik dadelijk ook nog eventjes toelichten. En daarnaast heeft het ook met stakeholders in de regio nadrukkelijk de samenwerking versterkt. Want je ziet dat zo'n regio-deal en ook dat geld dat daar natuurlijk achter zit, maar ook de processen die daaruit voortkomen, dat die uiteindelijk wel verbinden en dat er ook regie van uitgaat. En wat we zien is dat die regio-deal ook die uitvoering versterkt. Er worden projecten die anders nooit gerealiseerd hadden kunnen worden, die waren nu opeens wel mogelijk. Zo'n project als VI bijvoorbeeld, dat had anders nooit gekund als dan niet die bijdrage van de provincie en van de regio-deal en van de IBA bij was gekomen. Allerlei woningbouwprojecten waarbij particulier bezit moest worden aangekocht. En dat is meteen ook het tweede punt, die ingewikkelde opgaves. Nou, op aanpak van particulier bezit, dat is echt een ingewikkelde opgave. Want daar wonen dus juist allemaal mensen in die zelf het geld niet hebben om een woning aan te pakken. Dus wat doe je dan? Met de woningbouwvereniging worden die woningen teruggekocht en gaan we ze opknappen. Die woningbouwvereniging gaat ze opknappen en na een tijdje worden ze gesloopt. We zagen toen straks dat plaatje van Roldukerveld met die 4 grote flats. De 2 voorste, de 2 voorste was nog altijd het corporatiebezit en die worden nu gesloopt. Die 2 achterste, die waren uitgepont, die moeten worden teruggekocht. En vervolgens even worden opgeknapt, nog even worden geëxporteerd en worden vervolgens gesloopt. Want daar komt een hele nieuwe wijk. Er waren meer dan 700 woningen die worden daar gesloopt. En er komen zo'n 450 nieuwe woningen terug. Wat natuurlijk een geweldige impuls is voor die leefbaarheid van dat gebied. Die gebiedsgerichte aanpak, en dat is ook Roldukerveld weer een mooi voorbeeld van, die heeft ook steeds meer vorm gekregen. Dus veel meer dan alleen maar met die woningbouwvereniging met die woning aan de slag. Daar zit ook een heel sociaal verhaal achter. En dan zitten die onderwijspartijen ook aan tafel. En arbeidsmarkttrajecten die worden vormgegeven in zo'n wijk. Dus het is een veel breder verhaal dan alleen maar een stel woningen slopen en nieuw bouwen. En dat krijgt wel steeds meer vorm. En wat je ziet is dat die sociaal-economische structuurversterking steeds meer in het hart van die aanpak is komen te zitten. Want daar zit de kern van het probleem, dus daar moeten we ook echt iets aan doen. En ook veiligheid, wat natuurlijk in heel veel van die wijken speelt, is steeds meer centraal komen te staan bij die gebiedsgerichte aanpak. Ik had het net nog over die verbinding met het Rijk. Toen wij met die regio-deal aan de slag waren, en ook dat noemde Roel net al, toen werd eigenlijk gezegd, we hebben nog veel meer geld nodig dan die 40 miljoen. En toen zei het Rijk, ja, maar er komen ook meekoppelkansen. En ik ben heel eerlijk, ik dacht op dat moment van, dat is wel een beetje met een kluitje in het riet gestuurd worden. Want dat was toen nog totaal onduidelijk wat dat dan zou zijn. Maar als we nu terugkijken, dan is dit eigenlijk het plaatje dat we daarnaast naast die regio-deal gerealiseerd hebben. Dus we hebben een volkshuisvestingsfonds, dat met name ook weer inzoomt bijvoorbeeld op die moeilijke particuliere woningen, hoe we die gaan aanpakken, hebben we binnen Parkstad 45 miljoen weten binnen te halen. Dat is het maximale bedrag. Er was 450 miljoen beschikbaar. Wij kregen 10% daarvan. En dat was ook tevens de max. Een regio mocht niet meer dan 10% krijgen. Dus dat geeft ook gewoon, dat is meer dan het regio-deal geld. De woningbouwimpuls voor het centrum van Heerlen 4,6 miljoen. De aardgasvrije wijk Brunsum-Noord 4,2 miljoen. Impulsaanpak windkeelgebieden voor het centrum van Heerlen 1,9 miljoen. Het voorloperstraject Rijke Schooldag
Hebben 2 aanvragen ingediend. 1 voor hele Noord en 1 voor de rest van Parkstad. Samen 1,2 miljoen. En het mobiliteitsfonds voor de volkshuisvesting heeft Kerkrade 7,5 miljoen binnengehaald. En dat hebben we samen gedaan. Dus er komt nog een keer 64,5 miljoen bij. De regiodeal loopt ten einde op 31 december 2022. Wat we nu zien is dat er nog voor de grensoverschrijdende projecten een restantbudget van 4 ton ligt. En dat we een reservering hebben van 2 miljoen voor de overdrachtsbelasting die in de loop van de regiodeal is verhoogd. En wil je dus projecten, dus bijvoorbeeld de aankoop van particuliere woningen, wil je dat goed kunnen subsidiëren, kost dat nu gewoon meer geld dan toen de business case gemaakt werd. Dus daar moeten we extra geld in stoppen. En die 2 miljoen, die gaan we daarvoor gebruiken. Wij gaan ervan, of het doel is om voor het einde van het jaar al dat geld te hebben toegekend. En dat gaan we gewoon halen. Dus, en daarmee denk ik dat we gewoon ontzettend goed gedaan hebben. Dat we eigenlijk binnen 3 jaar tijd die 40 miljoen hebben weggezet. En daar ook nog een keer een hele stevige multiplier op hebben gezet. Wij doen in de afgelopen jaren hebben wij veel meer gedaan dan alleen maar de regiodeal. U weet waarschijnlijk ook allemaal van de IBA. Is een ander structuurversterkingsprogramma dat eigenlijk parallel heeft gelopen aan die regiodeal. Heeft ook heel veel opgeleverd. Een 50-tal projecten die dwars door de regio ook zijn gerealiseerd. En jullie kennen er vast allemaal wel een paar van. En we hebben ook geëvalueerd en gekeken van wat zijn nou de lessons learned van die IBA en die regiodeal. En er zijn er eigenlijk een 5-tal die ik nadrukkelijk wil noemen. Kwaliteit verbindt en maakt trots. Vooral ook die IBA-projecten waar ook heel veel nadruk op die kwaliteit werd gelegd. Die kun je zien dat die projecten ook echt meerwaarde hebben gehad in die regio. Een kwaliteit werd gerealiseerd, ook soms met kleine projecten. Zoals bijvoorbeeld in Etserade, hier in Schinveld. Maar ook grote projecten zoals het stadskantoor in Heerlen. Projecten waar mensen gewoon trots op kunnen zijn. Wat we wel ook zien is dat we rondom regiodeal en IBA, dat de uitvoeringskracht van de organisaties wel gigantisch op de proef is gesteld. En nog steeds, het piept en het kraakt dwars door al die organisaties heen. En niet alleen bij de overheid, ook bij andere partijen. Bijvoorbeeld bij onderwijspartijen die met die gezonde basisschool bezig zijn. Hoe gaan we dat oppakken? Door dat gewoon, door die uitvoeringskracht te verbeteren, maken we onze kansen ook groter om grote impact te hebben op de samenleving in die regio. Wat ook duidelijk werd is dat die verbreding van die samenwerking gewoon nodig was. We werken natuurlijk met woningbouwverenigingen samen, met onderwijspartijen samen, maar je hebt eigenlijk nog meer partijen nodig. Dat bedrijfsleven moet eigenlijk meer in positie worden gebracht om zich ook te kunnen mengen in deze discussie. En daar zijn we nu druk mee bezig. Die integrale gebiedsgerichte aanpak, die heb ik al een paar keer genoemd, is heel cruciaal, maar die kan nog altijd beter. En wat daarnaast als slotpunt, die stip op die horizon, een deadline stellen van voor die tijd. En dat heeft zowel de IBA gedaan als ook de regiodeal. Voor het einde van het jaar moet dat geld gewoon besteed zijn. Dat zet wel druk op de ketel, maar er gebeurt er ook wat. Dus dat is wel belangrijk. En wat we dan dus hebben gezegd, als we hier rekening mee houden en we kijken naar de toekomst, dat is fijn, Geert. Ja. En we kijken naar de toekomst. Hoe gaan we dan die toekomst tegemoet? Zijn die programma's zoals de IBA en de regiodeal, zijn dat gewoon incidenten geweest? Zijn dat leuke projectjes geweest? Of moeten we dus die lijn doortrekken? En het zal duidelijk zijn, we willen die lijn doortrekken. Want dat hebben we ook nodig om die problemen ook te kunnen tackelen. En we hebben dus gezegd van daarvoor willen we eigenlijk een soort, geen regiodeal, geen nieuwe, maar een future deal. Hoe gaan we die toekomst van die regio vormgeven? En daarvoor hebben we eerst onze strategische agenda geüpdate. Die is in de afgelopen 2 jaar, is die zeg maar samen met de colleges opgesteld en is ook in de raden geweest in 2021. En dit jaar, dat kwam natuurlijk door corona, was het allemaal een beetje moeilijk, hebben we dat met die brede maatschappelijke coalitie besproken. En is die ook zeg maar verder aangescherpt. Wat we belangrijk vinden is ook dat we zien dat er ook dingen veranderen in die regio. Wat er nu gebeurt
op die bedrijventerreinen. Vorige week die 1500 nieuwe arbeidsplaatsen. Dat hebben we eigenlijk in die 50 jaar niet eerder gehad. Dat er zoveel werkgelegenheid komt met bedrijven als Medtronic, Boston Scientific, Abbott. Een Smart Services Campus, die toch steeds meer ook nieuwe bedrijvigheid naar zich toe trekt. Dit zijn gewoon een aantal hele positieve ontwikkelingen die we ook veel meer moeten uitdragen. We hebben natuurlijk tot nu toe vooral ook, en dat moesten we ook, want dat hadden we nodig, we hadden die hulp nodig van die hogere overheden, met name ook geleurd met onze problemen. Maar nu is het eigenlijk tijd om dat verhaal toch wat te kantelen. En ook die nuancering, die andere kant van die medaille te laten zien. Namelijk ook die kansen die deze regio biedt, juist ook vanuit die grensligging. Dat je zo'n gigantische universiteit op 17 kilometer afstand van hier hebt liggen. Dat we daar eigenlijk veel te weinig mee doen. Bijvoorbeeld. Of dat die ontwikkelingen van het Rijnse rivier, dat we daar veel beter bij kunnen aansluiten. Dus dat zijn wel heel belangrijke dingen. Dus dat nieuwe narratief dat we met z'n allen moeten gaan vertellen. En dat we gewoon echt die kansen zien om deze regio vooruit te krijgen. Dat moeten we niet alleen als overheden doen, dat moeten we vooral ook vanuit die brede maatschappelijke coalitie doen. En die samenwerking, daar zijn we druk mee bezig om die vorm te geven. Organisatiekracht nog beter gaan regelen. En die samenwerking met die publieke partners, dus met Rijk, provincie, proberen door te trekken. En daar komt die regio 2.0 natuurlijk om de hoek kijken. Want we moeten dus een vervolg geven aan dat wat we nu hebben opgestart. En waar we net mee begonnen zijn. Om die grote veranderingen te kunnen realiseren, om die kansen te kunnen pakken, hebben we een vervolg nodig op die regio. En dat is die regio 2.0. En dat was eigenlijk het eerste deel van mijn presentatie. Niet helemaal misschien zo kort, maar zijn er nog vragen over? Grensoverschrijdende samenwerking. Ene vraag, is het nu aan? Ja. De ene vraag heb ik gesteld voordat die andere mensen hier was. Dat gaat over die grensoverschrijdende samenwerking. Ik kan me herinneren dat die burgemeester Vlekken destijds zo'n brief schreef. En naar aanleiding van die brief werd een speerpunt toegevoegd aan de regio. Ik heb die getallen gezien. U zei het gaat prima, maar ik heb die getallen gezien en dat valt toch wel een beetje tegen. Enerzijds, als je ziet de multiplicator die daar ontstaan is, die is maar 2. Waar die andere plaatsen 7 staan. En het bedrag waar je mee begon was ook maar 1,8 of weet ik wat. Dus het zijn maar een kleine taal. Dan heb ik in het mooie boekwerk gekregen, of het thuis gekregen. En als je dan bij elkaar optelt hoe vaak dat er iets ongoing is, of nog niet klaar, of problemen zijn, dan zie ik er nog niet echt zo'n groot succes nog in. Ja. Als het één speerpunt is, dan had ik toch wel gehoopt dat het net iets meer was als dat. En de andere vraag die ik heb, helemaal anders. Ik hoor nu, er komen steeds meer industriebanen. Is dat niet ook het moment waar de krimp omslaat? Ik zie overal in de gemeentes, het landschap zal waarschijnlijk nu vandaag de dag ongeveer 30.000 inwoners hebben bij die voorspellingen 20 jaar geleden. We zijn met 37,5 en de trend dat het echt dalende is niet meer. Kunnen we met die nieuwe industrie ook vanuit gaan dat die krimp ten einde gaat? En dan heb je ook weer veel meer mogelijkheden voor de toekomst. Want als je geen krimp meer hebt, hoef je ook een aantal noodzakelijke maatregelen misschien in veel mindere mate te doen. Die 2 vragen. Ja. Ik denk op zich hele goede vragen. Grensoverschrijdende samenwerking. Het klopt, hè, als je kijkt naar de projecten die we van de grond hebben weten te trekken bij dat thema grensoverschrijdende samenwerking, zijn dat vaak andere soorten projecten dan die waar hele grote multipliers op zitten. Kijk, vooral daar waar we bijvoorbeeld met woningbouwverenigingen samenwerken, dan zie je opeens dat natuurlijk daar waar wij de onrendabele top afdekken, investeren die woningbouwverenigingen vaak tientallen miljoenen in nieuwe woningen en dergelijke. En het type projecten dat we dus doen met onder het kopje grensoverschrijdende samenwerking zijn andersoortige projecten. En zijn soms onderzoeksdingen. En daar zijn er ook een aantal bij die niet zo snel lopen als wij zouden willen. Hè. Bijvoorbeeld het onderzoeken van de grensoverschrijdende arbeidsmarktbemiddeling. Die hebben problemen om informatie uit Duitsland te krijgen. Nou, dat wil niet zeggen dat dat mislukt, maar dat is inderdaad, dat loopt minder snel dan we hadden gehoopt. We zien echter ook dat bijvoorbeeld dat uitrollen van dat Velocity-verhaal, en daar zit bijvoorbeeld best een grote multiplier op. Daar hebben we geloof ik iets van 1,5 ton uit de regio-deal ingestopt. En dat is een totale investering van een kleine miljoen die daar dus in zit. Dus dat zit nog wel een behoorlijk. Maar het zijn andersoortige projecten. Daar haal je geen multiplier van 15 op dat soort projecten. Dus
En het geeft ook al aan dat samenwerken is sowieso altijd moeilijk, maar samenwerken over de grens is nog veel moeilijker. Toch? Een beetje eenzijdig om die samenwerking tot stand te krijgen. Ja, is het niet een beetje eenzijdig, die samenwerking, dat wij dat wel willen en dat ze misschien aan de andere kant dat helemaal niet zo dringend willen? Nee, dat kan ik rustig zeggen. Hè. Dat is totaal niet het geval. Je ziet dat die behoefte aan de Duitse kant er ook is. Ik zat net nog in een conference call met de voorzitter van de Industrie- en Handelskamer Aken over de waterstofverbinding vanuit Gemmelot naar Aken en het Ruinische rivier tot in Keulen. En dat is ook een antwoord op uw vraag. Wat je ziet is dat het type projecten waar je mee bezig bent en wat je dus ook als overheid kunt subsidiëren, zijn vaak onderzoeksprojecten, onderwijs-stimuleringsprojecten en dat soort zaken met een kleine multiplier en dergelijke. Maar wat je ziet is dat wat we nu hebben losgemaakt, vooral vanuit het netwerk, is bijvoorbeeld wat we nu dus aan het doen zijn met de Industrie- en Handelskamer. En dat kunnen wij nooit financieren, ook niet met 40 miljoen. De aanleg van die waterstofpijplijn, maar dat we nu bezig zijn om in het kader van de, nou ik weet niet of ik mag zeggen dat het in het kader van de regiodeal is, maar het komt wel voordat die regiodeal en vanuit het netwerk dat we over de grens hebben, dat ze hebben nu dus een inventarisatie gedaan naar de waterstofbehoeften van de Duitse industrie hier direct over de grens. 300 bedrijven hebben al gereageerd. Het gaat over terajoule aan energie die daar gebruikt wordt. En die dus eigenlijk de basis zou moeten zijn om naar Den Haag toe te kunnen zeggen van, hey, jongens, als jullie die pijplijn naar Gemmelot leggen, trek hem dan 20 kilometer door en zorg dan dat die in Duitsland komt, want daar is de behoefte aan die waterstof nog vele malen groter dan aan de Nederlandse kant. En daarmee maak je de business case van die pijplijn die vanuit Rotterdam naar Sittard moet gaan, die maak je opeens een stuk positiever. Want het gebruik van die pijplijn wordt meer dan verdubbeld doordat je hem doortrekt naar het Duitse achterland. En dat zijn type projecten, die kun je helemaal niet financieren uit dit soort potten, maar die komen wel voort uit het proces dat we hebben gevoerd. En dat we nu bijvoorbeeld ook bezig zijn, we hebben dus de RWTH weten te triggeren om ook die stap over de grens te zetten. Maar nu zijn we dus bezig om die RWTH ook in verbinding te brengen met het Nederlandse bedrijfsleven. En op het moment dat dat lukt, krijg je ook opeens totaal andere processen. Die je niet zozeer met dit soort financieringsmiddelen kunt ondersteunen, want die financieren zichzelf, dat soort ontwikkelingen. En dan gaat het er dus om dat je dus inderdaad bedrijven uit Brainport in contact brengt met de RWTH en dat die dan vervolgens ook aan de slag gaan. En dan hopen we dat dat misschien ook tot spin-off gaat leiden voor dit gebied. En ik denk dat dit soort projecten die op de achtergrond spelen, zo hebben we bijvoorbeeld ook in het kader van de regiodeal waren we dus aan het praten met de Industrie- en Handelskamer, met economische zaken van de stad Aken. En daaruit is voortgekomen dat er nu een regionale waterstofcoalitie is gevormd met ook Wallonië en ook Vlaanderen. En dat was gewoon voor ons een mate groot. Dus er is de provincie in gaan zitten. En die vormen dus nu, hebben ook een Interreg aanvraag gedaan, is gehonoreerd. Maar wij hebben het initiatief genomen. En dan moet je soms ook er tevreden mee zijn dat sommige van die thema's van grensoverschrijdende samenwerking zijn ook soms groter dan Parkstad. Het moet natuurlijk uiteindelijk wel blijken dat het ook iets oplevert voor deze regio. En dat is wel een belangrijk ding. En ik hoop dat we dus de komende 2-3 jaar daar ook nog veel meer concrete resultaten van zien. Ja, ik kan er nog heel lang over vertellen, maar dat zal ik nu niet doen. Dat is grensoverschrijdende samenwerking. Het tweede punt was... Ja, nee, maar dat is ook een heel terecht punt. Ja, en daar kom ik dadelijk op terug. Mag ik dat doen? Zijn er verder nog vragen? Allemaal met stomheid geslagen. Oké, dan door naar hoe gaan we nu door? Het regeerakkoord van deze regering, daarin stonden eigenlijk 2 instrumenten voor de aanpak van brede welvaart. Dat was enerzijds de regiodeal, die met name zeg maar, als focusgebieden hadden 13 grens- en krimpregio's. Daar hebben ze trouwens na verloop van tijd, dat is een beetje antwoord op uw vraag,
krimp weggehaald. Het zijn nu 13 grensregio's. En 16 stedelijke vernieuwingsgebieden. Dat zijn er inmiddels 20. Wij zijn de enige grensregio die ook een stedelijk vernieuwingsgebied hebben. En dat is ook zoals wij dus in die wedstrijd zitten. Wij proberen gewoon het optimale voor deze regio eruit te halen. Dus als er 2 van die instrumenten ingezet kunnen worden, zijn wij in ieder geval hartstikke blij. Stedelijk vernieuwingsgebied, hele Noord, met 55.000 inwoners. Een brandhaard van de problematiek waar we het toen straks over hadden. Maar het biedt dus ook gewoon extra mogelijkheden. We hebben de afgelopen tijd een heel proces rondom de lobby gevoerd en rondom het opstellen van die aanvraag. Er werd net al iets over gezegd. Het opstellen van die aanvraag is voor 60% proces, voor 40% is het inhoud. Om gewoon continu draagvlak voor die aanpak te genereren. Maar in de afgelopen tijd, op 5 juli, is de brief van de minister van BZK, Hanke Bruinslot, gekomen over die regio-deals. En vanaf dat moment hebben we eigenlijk, en Jan en ik, we hebben een heel proces uitgetekend bij mij op het bord. Met, ik geloof, 34 stappen. En die hebben we nu bijna allemaal doorlopen. Maar ook, zeg maar, er is een bijeenkomst geweest met die brede maatschappelijke coalitie. De minister is op 5 september op bezoek geweest. We zijn een paar weken later zijn wij naar Den Haag geweest op uitnodiging van het ministerie van JNV. En daar was ook BZK, OCW, SZ2 en VWS aanwezig. We hebben de DG's van OCW en EZK gehad. En dat was de DG voor het hoger onderwijs. Met die zijn we onder andere naar de Melate Campus in Aken geweest. Het was een eye-opener voor ze. En we hebben vlak daarna kregen we ook nog de DG voor het primair en voortgezet onderwijs op bezoek. Daarmee zijn we onder andere in Hoensbroek naar de gezonde basisschool gaan kijken. Nou, we hebben met die colleges gesproken, met de bestuurscommissies. Dus er is een heel proces doorlopen. Wat gewoon belangrijk is dat wij dus een rijdende trein hebben. En die moeten we nu niet stoppen. Die regionale transformatieopgave die blijft groot. En we hebben die afspraak uit de regio-deal 1.0 dat dit een langdurige opgave is, waar we langdurig met alle partijen aan moeten werken. Dus daar gaan we mee door en daar proberen we ook die partners aan te houden. Al is dat soms wel moeilijk. We moeten dus ook bepaalde pilots die we zijn opgestart in die regio-deal 1.0, zoals die gezonde basisschool, zoals die verlengde schooldag, die moeten we doortrekken. Dat kun je niet maken. Toen wij met Movara en Innovo spraken van wij komen met subsidie om dit verder uit te rollen, toen zeiden ze ja, wacht even, maar dat moet niet iets zijn voor 2 jaar. Als wij dit in gang zetten, dan moet dit langdurig zijn. Wij kunnen niet zo'n hele school op de kop zetten om er na 2 jaar te zeggen van en nu stoppen we weer. Dus je moet hiermee doorgaan. En je wilt ook betrouwbaar zijn naar je partners toe wat dat betreft. Dus we moeten daarmee doorgaan. En we hebben die trein aan het rijden en we moeten dus nu doorzetten. Wat je ook ziet is dat het nog steeds heel erg relevant is om dat te doen. Dit is de uitkomst van de leefbarometer van het ministerie van BZK die begin van dit jaar uitkwam. Daar kwam uit dat er 6 gebieden in Nederland zijn met een nationaal relevante leefbaarheidsproblematiek. Nou, eigenlijk wil je daar niet tussen staan, maar daar staan 5 gebieden uit de Randstad en 1 daarbuiten en dat zijn wij. En daar moeten we dus gewoon iets aan doen. En je ziet ook, daar zijn van die kaartjes, nou daar herken je dus, Parkstad is wel erg rood. En je ziet natuurlijk wel ook waar de brandhaarden zitten en waar we dus met name moeten gaan investeren. Meer dan ooit is dus integraliteit en grensoverschrijdend denken. En dan anders dan het misschien zo nu aan de publiciteit komt, maar wij moeten dus over gemeentegrenzen, over de grenzen van stad en land heen. We moeten ook de landsgrenzen daaroverheen proberen te denken. Maar ook, zeg maar, die integraliteit op wijkniveau, want daar moet die brede welvaart gestalte krijgen. Op structuurvisieniveau, want daar zitten al die grote transities, zoals de landbouw, zoals energie, zoals klimaat en circulariteit. Dus integraal en gebiedsgericht. Als we kijken naar hoe we nou die propositie van die regio 2.0 hebben opgezet,
dan zijn er een aantal uitgangspunten die we hebben gehanteerd. Die vorige regio-deal hadden we nog, we willen naar het gemiddeld niveau van Limburg. We hebben gezegd, nou ja jongens, waarom dan Limburg? Maak er dan meteen gewoon Nederland van. We willen die aanpak die we dus in de regio-deal 1.0 hebben opgepakt, die willen we dus gaan verder uitrollen. En het wegwerken van de achterstanden blijft centraal, maar daarnaast ook aandacht voor het verzilveren van kansen. Dat nieuwe narratief waar we het net over hadden. En dat houdt dus ook in dat er meer nadruk komt op grensoverschrijdende samenwerking en meer nadruk op het pakken van economische kansen. Maar sociaal-economische structuurversterking en veiligheid komt ook nog meer in het centrum van de aanpak te staan. Nou, die brede maatschappelijke coalitie die wordt steeds belangrijker en we doen dat in het stedelijk en in het landelijk gebied. Dat heeft men ons verteld dat dat ook moet, Erik. En onze inzet is dat een regio-deal van 80 miljoen, dat houdt in 40 miljoen van het Rijk, 40 miljoen moeten we er mensen zelf bij doen. Ondanks die winstwaarschuwing die we hebben gehad. En wat een belangrijk punt is van de IBA, is dat we willen kijken of die kwaliteit, of we daar ook wat meer aandacht aan kunnen besteden. Dat je dus niet alleen, ieder project is een goed project, maar dat je ook kijkt van, en kan dat ook juist dat beetje extra krijgen, waardoor het die middelmaat ontstijgt, waardoor ook mensen weer trots kunnen zijn op zo'n project. Nou, als je dan kijkt naar de accenten die verschuiven van de regio 1.0 naar 2.0, nou, brede welvaart blijft centraal staan en die noodzaak om dat aan te pakken, die blijft onverminderd groot. Dus we gaan die aanpak van die regio 1.0 doortrekken. Krimp, en dan kom ik op uw vraag. We zien dat die dus heel nadrukkelijk is afgezwakt. We hebben geloof ik in de afgelopen 3 jaar nog geen 1000 mensen meer verloren. Als je kijkt naar de prognoses, de demografische prognoses, dan is die krimp niet echt weg. En dat onze natuurlijke aanwas, die is er niet. Het natuurlijk demografisch verloop is nog steeds een daling. Maar we hebben natuurlijk heel veel instroom gehad. Ja, daar zitten heel veel negatieve aspecten aan. Daar zit ook bijvoorbeeld een instroom in uit de rest van Nederland, die zeg maar naar Parkstad komen van, daar is goedkope woonruimte en daar krijgt u een goede uitkering. En daar moet je natuurlijk gewoon voor oppassen. Dus die instroom moeten we wel ook naar kijken, wat willen we nu? En de situatie is nu wel anders dan jaren geleden. Nu hebben we wel ook gewoon goede banen. Die 1500 banen die vorige week zijn aangekondigd, ja, dat zijn gewoon banen waar goede mbo, hbo-banen, dus mensen met een goede opleiding, dus daar kunnen we ook op inzetten. Maar dat is wel ook een discussie die we met elkaar moeten voeren. Want dat is ook, en daar duidt u ook op, woningbouw, dat kan ook weer een impuls geven. En je wilt ook in sommige situaties, wil je de problemen in sommige gebieden oplossen, is in ieder geval één van de oplossingsrichtingen zijn meer gemengde wijken. Dan moet je dus ook weer nieuw gaan bouwen. Maar dan moet je ook bouwen voor mensen die ook die andersoortige woningen zouden moeten hebben. Nou ja, dit zijn dus allemaal vraagstukken die op ons afkomen. Maar krimp neemt sterk af, maar is niet weg. Maar dat biedt wel hele nieuwe kansen. En we willen dus ook veel meer, en dat komt dadelijk ook nog terug, ook op nieuwbouw gaan inzetten. Hele Noord is een brandhaard en een pilotgebied met een nationale status. Ook een heel belangrijk lobby-instrument. Want Hele Noord zit dus bij die 20 stedelijke vernieuwingsgebieden. En dat zijn allemaal gebieden uit Amsterdam, Rotterdam, Utrecht. Dan zit je dus meteen wel in de eredivisie mee te praten. Weliswaar de eredivisie ook van achterstanden. Maar je zit wel aan tafel met ministeries waar wij normaal niet zitten. Dus hier kunnen we wel ook het verhaal houden van ons. Dus nou, die woningbouw, dus nieuwbouw, wordt een nieuwe prioriteit. Maar het particulier bezit is ook naar de nationale agenda gegaan. Nou, gros, economie, grote transities, heb ik het eerder over gehad. Nou, we hebben gewerkt aan die brede maatschappelijke coalitie. Er zijn een aantal bijeenkomsten geweest en dat gaan we dus doortrekken. Dus onze belangrijkste partners in de regio aan tafel om met hun te praten over hoe gaan we dit oppakken.
Als je dan kijkt naar die insteek van die nieuwe propositie, dan zijn er 3 lijnen. 1 is die integrale gebiedsgerichte aanpak, juist ook om die achterstanden op te pakken. 2 zijn die kansen om die brede welvaart te vergroten in de grensoverschrijdende context. Dus vooral die kansen proberen te benutten. En 3 is het versterken van die organisatie en die uitvoeringskracht. Dat is een randvoorwaarde om dit ook te kunnen realiseren. Dus dat zijn 3 inhoudelijke lijnen. En daarnaast werken we met zogenaamde flagship projecten, voorbeeldprojecten voor bepaalde thema's. En als je dus kijkt naar de inhoudelijke thema's, dan zijn het weer sociaal-economische structuurversterking, veiligheid en leefbaarheid, wonen, retail, duurzaamheid is nieuw. Want we vinden dat bij de aanpak van die wijken moet dat ook een integraal onderdeel zijn van die vernieuwing. Als je die wijken toch op de schop neemt, moet je ook meteen die duurzaamheid gewoon meenemen. En dan economie en grensoverschrijdende samenwerking, dat zijn juist die dingen waar die kansen liggen en waar we dus op willen inzetten. En vooral natuurlijk wel ook in relatie met die sociaal-economische structuurversterking. Die integrale gebiedsgerichte aanpak, wij benoemen focusgebieden. En dat zijn met name dus gebieden waar die brede welvaart onder druk staat. En die zijn zowel in het stedelijk als in het landelijk gebied. En in die gebieden komen eigenlijk al die inhoudelijke thema's bij elkaar. En wat aardig is om te zien is dat soms de aanleiding voor zo'n aanpak ligt in de fysieke leefbaarheid. Dus gewoon slechte woningen, slechte openbare ruimte. Maar ook soms de veiligheid in een wijk. En soms zeg maar die sociaal-economische achterstanden. En dat je zoiets dan ook van verschillende invalshoeken kunt aanvliegen. We hebben gesproken met alle gemeentes. En dit zijn uit de 8 gebieden die daaruit gedestilleerd zijn, waar we met name in die regio 2.0 op willen focussen. Het gebied Brunsum Noordoost. Het gebied Heerlen Noord. Kerkrade Oost. Lauradorp. En eigenlijk de hele lintbebouwing van Schaarsberg door Nieuwenhagen richting Lauradorp. Dat is Nut in Beekdalen. We komen nou meer bij de landelijke kernen. Nut in Beekdalen, Schinveld in Beekdalen. De kern Simpelveld en de kern Uboxberg in Voerendaal. En als je kijkt naar het kaartje dat we eerder hebben laten zien, dan zie je natuurlijk ook dat die gebieden niet zomaar zijn gekozen. Dat zijn ook de gebieden waar de problemen het grootst zijn. Natuurlijk zijn die problemen in de landelijke kernen anders dan in die stedelijke kernen. Maar daar heb je het natuurlijk over leefbaarheid die onder druk staat, voorzieningen die verdwijnen, maar ook soms ondermijning die juist ook in die linten, zoals bijvoorbeeld in Schinveld, de Beekstraat, waar die de kop op steken en waar je eigenlijk nu, wil je die leefbaarheid gaan aanpakken, moet je die nu ook aanpakken. Dus dat zijn de 8 gebieden waarop we willen focussen. Dan hebben we de flagship projecten. Nou, daar zal ik meteen doorklikken. De aanpak sociaal veilig die op dit moment in Heerlen Noord wordt ontwikkeld. Waar dus zeg maar met een intensieve aanpak wordt geprobeerd om die leefsituatie te verbeteren. Via ook een heel georganiseerde aanpak rondom een casuïstiek overleg en een leefbaarheidsoverleg. Waarin verschillende soorten vraagstukken zeg maar met een interdisciplinair team worden behandeld en worden aangepakt. Uitwerking van de rijke schooldag. We hadden die ervaringen hebben we opgedaan in het kader van de regio 1.0, gezonde basisschool van de toekomst en de verlengde schooldag. Je ziet dat die 2 concepten groeien steeds meer naar elkaar toe. En dat je dus eigenlijk wilt dat die in een soort modulair systeem, dat scholen ook kunnen kiezen elementen die zij zelf van toepassing, het best van toepassing vinden in hun situatie. En vanuit het regeerakkoord is met name die naam Rijke Schooldag gekomen. Dus we moeten het nu weer heel anders allemaal gaan noemen. Maar wij willen die investering in dat onderwijs doen en vooral in die wijken waar het hardste nodig is. En dat is wel een heel belangrijk punt. Daarnaast zien we trouwens ook dat er een soort zwaankleef-aan-effect ontstaat. Hè? Dat Simpelveld bijvoorbeeld opzichtelijk daarvoor heeft gekozen van wij doen het dan weliswaar zonder subsidie, maar wij willen toch die elementen van die gezonde basisschool gaan implementeren op die 2 basisscholen bij ons in de gemeente. Dus die rijke schooldag, ook in die trendbreuk aanpak, heel belangrijk element.
Onderwijs-arbeidsmarkt werd ook genoemd als een belangrijk element in die trendbreuk aanpak. Het concept van de bovengrondse vakschool is ontwikkeld en die wordt hier vlakbij volgens mij ook concreet gemaakt. Hè? In het, wat is het, Martin, bij het oude Emma College? Of? Ja. Waarbij ook met het bedrijfsleven wordt gekeken naar mensen terug naar die arbeidsmarkt te brengen. We hebben bij de regio-deal 1.0 kwamen we dus op verschillende plekken gewoon de problematiek van die oude mijnkoloniën tegen. Vaak monumenten. En wil je... Kolonieën. Ja, nee, sorry, zei ik dat fout? Ja, oké, mijn was kolonieën. Ja, we hebben toen straks de Egge voorbij zien komen. Treebeke is trouwens ook in het kader van de IBA nog opgeknapt. De Slak in Hoensbroek is er de beurs geweest. De Nuinhofwijk in Nut is aangepakt. En ze liepen overal tegen diezelfde problemen op. Monumenten en huisjes, dat wil je ze weer zeg maar, op de recente up-to-date brengen. Dan kost dat of kapitalen, of het is eigenlijk sowieso helemaal niet mogelijk. En dat we dus echt willen kijken hoe gaan we dat en hoe gaan we die kennis die we hebben opgedaan, hoe gaan we die eigenlijk weer inzetten ook bij een aantal van die nieuwe, zoals bijvoorbeeld Lauradorp. Nou, de doorontwikkeling van de samenwerking met de RWTH. Dus wij willen dus echt proberen om in die regio 2.0 een blijvende vestiging van de RWTH in Heerlen te krijgen. En een heel belangrijk element, en dat zie je vlakbij, hè? Het werd dus straks al even genoemd, de Oostflank Brunsum. Eigenlijk een troef voor de verdere economische ontwikkeling van de hele regio. Dit is ons belangrijkste bedrijventerrein van de toekomst. En niet alleen hier voor Parkstad, maar van heel Zuid-Limburg. Dus hoe kunnen we dat zo goed mogelijk gaan benutten? En tenslotte, circulair bouwen, circulaire economie, belangrijk thema naar de toekomst toe. Wij denken dat met die geweldige herstructureringsopgave waar wij mee moeten dealen, dat ook zeg maar, het thema circulair bouwen heel aantrekkelijk maakt. Hè? We weten allemaal en alle bouwbedrijven weten dat we veel meer circulair zullen moeten gaan bouwen. Alleen zit iedereen te wachten, wat doet de overheid? Nou, ik denk dat we rondom de regio-deal een mooie kans hebben om juist dat thema, en Urban Mine heeft dus ook betrekking op dat je dus nu zeg maar, de bestaande bebouwing ziet als de mijn voor de grondstoffen voor de bouw van de toekomst. En ja, ik denk dat dat in ieder geval ook een heel mooi en aantrekkelijk thema is voor die komende regio-deal. En ook hier hebben we weer zeg maar, allerlei kansen om extra geld binnen te halen. Je hebt bijvoorbeeld het Transitiefonds Landelijk Gebied en Natuur. Juist ook voor de landelijke gemeentes zou dat een heel belangrijke subsidiepot moeten zijn. Het programma School en Omgeving, juist ook voor die onderwijsambities die we hebben. Preventie met gezag, die jeugdproblematiek aanpakken, kan dit weer ook een financiële bijdrage voor leveren. Het Nationaal Isolatieprogramma spreekt voor zich, het Klimaatfonds denk ik ook. Impuls aanpak winkelgebieden, daar hebben we dus 1 keer nu geld uit gekregen. Wij denken dat er in Parkstad en zowel bijvoorbeeld hier in Brunsum als ook bijvoorbeeld in Schinveld, maar ook in Heerlen Centrum, dat er mogelijkheden zijn om hier geld uit te halen. En dat geldt ook voor Volkshuisvestigingsfonds, Woningbouwimpuls, Mobiliteitsfonds. Het bijzondere is ook nog even het Leefbaarheidsfonds AWACS heb ik daarbij genoemd. De discussie die met de staatssecretaris een tijdje geleden heeft plaatsgevonden om compensatie te geven aan die gebieden die het erg getroffen worden door de AWACS. Dat is hier Brunsum Noordoost en dat is Schinveld en omgeving. En natuurlijk ook EU-gelden. Wat wel belangrijk is denk ik het uitgangspunt dat die regio-deal gelden, dat zijn de meest flexibel inzetbare gelden die we hebben. We kunnen zelf in hoge mate bepalen waar we dat geld aan gaan uitgeven. Dat houdt dus ook in dat het voor gemeentes en voor projecteigenaren makkelijk geld is.
Maar ik denk dat we daarom wel echt gedisciplineerd moeten zijn met dat geld. Om de meeste impact te kunnen genereren en de grootste multiplier te kunnen genereren, moeten we dat geld eigenlijk als laatste inzetten. Als een soort bindmiddel tussen al die andere financieringsmogelijkheden. Dus dat is denk ik wel een belangrijk punt. En om een zo optimaal mogelijk succes te hebben met die regio 2.0, moeten we dit denk ik echt continu in ons achterhoofd hebben. En dat vraagt dus om een soort financial engineering tussen gemeentes, regio en stakeholders. En ja, dat is wel een opgave. Nou, ik ben bijna op het einde van de presentatie. De planning. Ja. We hebben op 1 november hebben we de aanvraag voorbesproken in de colleges. Daar, Roel Wever gaf het al aan bij het begin. Op 2 november hebben we een informatiebijeenkomst gehad voor colleges, waar men eigenlijk unaniem positief was over de aanvraag. Vandaag zitten we met jullie om met de raden zeg maar, te praten over het verhaal. En op 8 november, dat is dus morgen, liggen die ter behandeling in de colleges van BMW. En hopen we dat die colleges van BMW een positieve zienswijze afgeven. Dan moet er dus uiteindelijk een klap op worden gegeven door de bestuurlijke begeleidingsgroep en het DB. En dan leveren we het uiterlijk op 14 of 15 november definitief in bij het Rijk. En op 24 november gaan we in Den Haag ons verhaal nog één keer vertellen. En dan hopen we dat we, als we kijken, in Q1 van volgend jaar een uitsluitsel krijgen uit Den Haag of wij een regio 2.0 krijgen. Nou ja, wij gaan dus daarnaast nog aan de slag om dus die concrete aanpak nog verder vorm te geven samen met stakeholders. Die flagship projecten gaan we uitwerken. En volgens mij was dat het verhaal. Dan gaan we vragen stellen en dan gaan we even kijken of de bestuurders die kunnen beantwoorden. Dat gaat vast lukken. Wie heeft de vragen? Want daar gaat het nu om. En jullie mogen natuurlijk ook opmerkingen maken over wat jullie ervan vinden. En dat vinden we ook altijd wel fijn om te horen. Ja, dankjewel. Staat die aan? Ja. Ja, misschien ook een goede vraag, Roel, gelijk. We hebben vorige week in Heerlen al de begrotingsbesprekingen gehad. Er zijn nog een aantal gemeentes die zijn nog drukdoende. Een onderdeel hiervan is natuurlijk een stukje cofinanciering. En de vraag is dan tegelijkertijd, hebben al die gemeentes al een voorziening opgenomen, zeg maar, omdat jullie dit natuurlijk onderling al voorbesproken hebben, om zeg maar bij te dragen in die cofinanciering, dat is 1. En 2, ja, hoe ziet die voorziening er dan gezamenlijk uit? Is dat dan afgestemd? En een tweede vraag is eigenlijk, we hebben vorige week ook in de krant vernomen dat met name de provincie op de rem aan het trappen is, hè, als het gaat om een stukje subsidiëren en cofinancieren. En hebben jullie al een indruk van wat dat voor gevolgen kan hebben voor onder andere deze regio? Ik geef die even lekker aan Richard. Ja, dankjewel. Even een klein stapje terug naar de vorige regio-deal. Daar stond, was letterlijk de eis een piek voor een piek. Dus als er 40 miljoen komt, moest ook 40 miljoen er tegenover staan van gemeente of provincie. Andere euro's telden niet mee. Die telden niet mee. Dat is nu veranderd. Dus die piek voor een piek, wat op zichzelf nog het uitgangspunt is, mag ook woningcoöperatiegeld zijn. Dus als wij zo'n wijk aanpakken met z'n allen, met een woningcoöperatie, dan loopt die multiplier vanzelf op. In de wetenschap dat wij in de huidige regio-deal een multiplier hebben gehaald van om en bij de 16, gaf ons dat meteen ook het comfort van 40 miljoen. Dat hebben we zo bij elkaar. Er is een uitzondering mogelijk, die hebben wij niet willen inbrengen. Dat je als je genoeg motiveert dat je maar heel armlastig bent als regio, dat je dan niet de cofinanciering kunt waarmaken van een piek voor een piek. Daarvan hebben wij tegen elkaar gezegd, ja, weet je, dat is geen krachtig verhaal. Als wij het maximale eruit willen halen, dan moeten we ook de ambitie uitstralen dat wij die 40 miljoen gaan halen. En met dat track record in het verleden, ook met de Van der Laan gelden vroeger al, gaat ons dat gewoon makkelijk lukken. We hebben wel de colleges meegegeven van, en dat hebben we in Landgraaf ook gedaan, de colleges meegegeven van kijk daar waar je fondsen creëert, dat je al zoveel mogelijk al wat kunt koppelen. Dat hoeft niet per se meteen ongelabeld geld te zijn. Of in de zin van, we hebben een pot met geld en die gemeente heeft 5 miljoen, die heeft 2 miljoen. Zo werken we niet. Het zit hem in de projecten. Dus achter dit verhaal zitten bij al die gemeentes waar de rondes zijn gemaakt langs de ambtelijke ondersteuning, maar ook langs de bestuurders. Er zitten allemaal projecten achter. En achter die projecten zitten ook gedachten af voor hoe gaan we dat ongeveer financieren. Daar zijn uiteindelijk de raden gewoon voor aan zet. Op het moment dat ze daar een specifiek besluit over moeten nemen of colleges, et cetera. Maar met het verhaal
En dat is een wat algemene antwoord, maar dat zeg ik bewust. Maar met het verhaal van het verleden kunnen wij wat dat betreft echt een garantie geven voor de toekomst. Dat gaat ons gewoon lukken. Daar maken we ons geen enkele zorgen over. Zeker ook nog gezien die meekoppelkansen die er zijn. Dus die 40 miljoen lijkt heel veel. Dat dachten wij bij de vorige regio-deal ook. Maar met vlag en wimpel hebben we dat gewoon gehaald. Dus daar maak ik me geen zorgen over. Dus u hoeft zich daar oprecht geen zorgen over te maken. U moet vooral kijken binnen de eigen gemeente welke projecten hebben we daar en hoe hebben we daar een stukje cofinanciering op onderdelen geregeld, maar dat hoeft niet helemaal rond te zijn. Als je in Schaarsberg iets aanpakt of een Simpelveld kern of wat dan ook, zitten daar altijd al diverse middelen van woningcoöperaties achter. De provincie. Ja, dit wordt opgenomen. Hè. De verbinding wordt nu verbroken, daar kan ik vrij uitspreken. Nou ja, diezelfde provincie is natuurlijk wel een bijzonder nummer. Die provincie die bij de vorige regio-deal, voor de mensen die dat nog hebben meegekregen, dat was een beetje het verhaal van wij waren er al mee bezig en de provincie nam op een gegeven moment het initiatief over en pakte de regie. Toen moesten wij nog wel knokken om financiële paragrafen er zo in te krijgen zoals ze erin zaten, Sjaak. Ook op het gebied van CES, et cetera. Dat wilde de provincie helemaal niet hebben. En nu is dat eigenlijk, want dat was ook de aanleiding voor de regio-deal, het belangrijkste, zeg maar, waarom dat wij die regio-deal hebben gekregen. Wij hebben dus tegen elkaar gezegd van ja, we hebben die provincie aan boord gehaald. Er is heel veel geld bij, prima. Ook betrokken ambtenaren en provinciebestuurders, maar ook een hele hoop bureaucratie. Tot op de dag van vandaag, ik bedoel, dat ga ik niet ontkennen, Peter, je mag me later citeren, maar dat is gewoon heel erg lastig, ook soms op onderdelen. Diezelfde provincie, ja, die stelt nu van wij hebben geen middelen meer, zeker niet structureel, want er is in het verleden, zegt de provincie, en ik citeer ze wel haast, wij hebben heel veel structurele uitgaven, hebben incidenteel gedekt enzovoort. Dus ze zijn die begroting anders gaan indelen. Overigens, dat verbaast me die redenatie, want wij liggen onder toezicht van diezelfde provincie en die provincie ligt onder toezicht van het Rijk. Dus ik vind het wel een bijzondere redenatie. Ik constateer dat is gewoon verrekt is veel geld. Maar ze willen niet, wat ze de vorige keer was, de indiener zijn. Nu zijn we het zelf, wat we de vorige keer ook wilden proberen. Maar zij namen het initiatief over. Ze zijn niet de penvoerder, dat zijn we zelf. Zij hebben gezegd, wij gaan het ook niet mee indienen, want ja, we hebben ook nog Zuid-Limburg. Mogelijk dat er ook nog een regio komt, dat weet ik eigenlijk wel zeker, of een aanvraag vanuit de overige gemeentes. Maar Midden-Limburg wil ook iets doen. Noord-Limburg wil na het verloop van de huidige regio ook nog in de volgende tranche kijken of ze ook nog iets kunnen. Dus die provincie die vindt het een beetje lastig met zoveel zeg maar ambities om dat dan gecofinancierd te krijgen. Dus die zeggen gewoon van ja, dat doen we niet. We hebben het geld niet, punt. Tegelijkertijd er komen provinciale verkiezingen aan. Dus wij moeten wat dat betreft, ongeveer volgens mij als wij weten of we een regio krijgen, dan zijn ongeveer de verkiezingen voor de provincie. Ja, ik zou zeggen nieuwe ronde, nieuwe kansen. Maar voor nu zegt de provincie van ja, wij zijn in ieder geval bereid om het mee te ondersteunen. Die druk werd vanuit BZK in onze aanwezigheid ook nadrukkelijk bij de provincie gezegd van spreek je wel uit dat je het steunt. Dus ja, we krijgen een mooie brief, een side letter die zegt fantastisch en we ondersteunen dat. En in euro's gezien moeten we dat nog gaan bezien. Want ook dit verhaal, naar die 5000 karakters terug. En uiteindelijk in die uitwerking die als wij het gaan krijgen, in die hele uitwerking van al die projecten, moeten we gaan kijken waar zien wij, ik noem het dan ook maar even zo, de meekoppelkansen met die provincie. Want waar kunnen wij in bestaande potjes, bestaande structuren kijken waar we iets kunnen aanhaken. Maar dan moeten we echt op projectniveau bevechten. Overigens was dat nu eigenlijk voor een deel ook al zo. Ik kijk ook even naar Peter. Elke keer als wij een project hadden, moesten we weer afwachten hoe het door de hele ambtelijke molen bij de provincie ging en of dat gefinancierd werd. Er ligt ook een motie vanuit de Provinciale Staten die zeggen van goh, provincie of gedeputeerde staten probeert zoveel mogelijk te ondersteunen. Maar goed, het is heel veel bureaucratie. Dus wij hebben in ieder geval gezegd, we geloven in eigen kracht. En we gaan ook proberen maximaal iedere keer aan te haken op die agenda van die provincie in de wetenschap dat er een nieuwe agenda komt. Per maart ook volgend jaar. Dus dat is voor nu het antwoord. Dus we hebben niet als een boekhouder nu gezegd van hebben we nu de 100% garantie dat in elk potje precies opgeteld 40 zit. Nee, wel de ervaring dat we het gewoon ruimschoots halen. Anderen? Geert? Dank u. Sta ik aan? Ja. Ik ben Eliane Gerand. Goedenavond. Ik hoorde Peter Bertolet net zeggen, we moeten goed kijken waar en wanneer we dat geld uitgeven. Hou me te goede als ik het niet letterlijk zeg. Hoort dat bij de lessons learned? Of is dit nu een nieuw idee? Ja, Peter kan beter zelf uitleggen wat hij bedoelde, maar
Wat ik hem heb horen zeggen is dat hij zei van, omdat het heel flexibel geld is, willen we dat vooral inzetten om bepaalde projecten rond te krijgen qua financiering. Dus de uitnodiging aan gemeentes en andere projecteigenaren is vooral, kom met voorstellen die voor een heel groot gedeelte al uitgewerkt zijn, waar je commitment, waar je draagvlak voor hebt georganiseerd, waar je al een heel groot deel van de financiering via allerhand andere middelen en potjes bij elkaar hebt georganiseerd. Ja, precies, eventueel via die andere lijnen, via rijkssubsidies. Probeer die eerst uit te putten, voordat we gaan kijken of we kunnen cofinancieren via die regio-deal. En dat is eigenlijk ook nog heel even kort het lijntje terug naar de vraag van Hélène over van in hoeverre is er dan aan de kant van de gemeenten al voorzieningen getroffen voor die cofinanciering. Nou ja, Richard zei net van, nou, we hebben er heel veel vertrouwen in dat ons dat lukt, want dat hebben we in de regio-deal 1.0 ook laten zien. Maar er is ook geen risico in dat opzicht, want als je projecten niet gecofinancierd krijgt, dan roep je het geld niet af. Dus het geld wordt straks, ja, wij hopen op 40 miljoen gestort op rekening van Parkstad. Nou, bij regio-deal 1 stond het op de rekening van de provincie. Dan doe je een aanvraag. En in een uiterst geval trek je je aanvraag in. Ik heb dat zelf moeten doen, helaas trouwens, op basis van de inhoud met een project op de Heerlerbaan. Daar bleek de mede-initiatiefnemer op het allerlaatste moment zich terug te trekken. Ja, dan trekken we ook die aanvraag in en dan hoeven we op dat project dus ook niet te cofinancieren. Dus dat is niet zo dat het echt een risico is voor de gemeente. In een zeer uiterst geval, maar daar gaan we natuurlijk helemaal niet voor, want dan zouden we allemaal een bestuurlijk pak slaag verdienen. Maar in een uiterst geval sturen we de 40 miljoen terug naar Den Haag en zeggen het is ons niet gelukt. Nou, in een zeer uitzonderlijk geval, want dat gaan we natuurlijk gewoon niet doen. Volgens mij was dat de uitleg. Flexibel geld, proberen om die vooral aan het einde in te zetten. Ja, om daarmee eigenlijk bepaalde projecten over de streep te trekken waar het lastig is om die gefinancierd te krijgen. Anderen? Ja, mijn naam is Robert Clement. Ik heb een vraag voor Peter. Peter, je hebt nu de situatie of de omstandigheden van Parkstad geschetst in je presentatie. In het begin heb je het over het Groene Boek gehad. Is in dat Groene Boek in feite een vergelijkbare schets ook beschreven van de grensoverschrijdende regio's? Moet je me even toelichten, het boek... Ja, je hebt in het begin over dat... het Groene Monster. Oh, het Groene Monster, ja. Ja, daar wordt ook ingegaan over op bepaalde grensoverschrijdende zaken. Maar zoals ik net al zei, wat misschien dat wat de regio 1.0 het meest heeft opgeleverd, misschien wel in dat grensoverschrijdende, is een geweldige investering in ons netwerk over de grens. We hebben op dit moment, dus daar waar we best wel een goed netwerk hadden in Aken en in de stadregio Aken, gaat dat netwerk nu tot Keulen-Bonn door. En ik ben er zelf van overtuigd dat dat in de regio 2.0 echt veel meer vruchten gaat afwerpen. Binnenkort krijgen we bezoek van een afvaardiging van het Rijnse rivier om te praten. En dat hebben we dus ook in gesprekken met hun. We hebben daarin ook een beetje gepest. We hebben gezegd van, ja, leuk wat jullie allemaal doen, maar hebben jullie ook wel eens over de grens gekeken? En toen kwam dus die geschäftsführer van het Rijnse rivier, die kwam naar me toe en zegt hij, ze hebben mich daar ertapt, zei hij. Ik geloof dat u wel weet wat dat betekent, betrapt. En ik wil daar werk van maken. En hij komt dus nu praten om te kijken van wat kunnen we nou grensoverschrijdend doen. En dat was ook die vraag die toen straks werd gesteld. Wat is dat grensoverschrijdend niet? Ik heb wel eens gezegd van Nederlanders zijn ontzettend goed in grensoverschrijdend samenwerken met Nederlanders. Dus maar die behoefte en die bereidheid aan de Duitse kant, die is op dit moment heel erg groot. En ze zien ook dat zij ook over de grens moeten nadenken. Nou, ik bedoel ook een klein beetje vergelijkbaar wat we hier geschetst gekregen hebben. Dat je dan ook de echte uitdagingen van die regio's over de grens
beschrijft of ziet. Namelijk, ja, juist dan kun je de aanknopingspunten voor gezamenlijke projecten vinden. Hè? Maar daarom hebben we ook die opdracht gegeven aan de RWTH. Om te zeggen van, nou probeer eens die verbinding te leggen tussen die opgaven van het Rijnische rivier met de opgaves in Zuid-Limburg. En dat is denk ik waar u op doelt. En dat willen we dus ook echt doen. En dat is te gebruiken als onderlegger om dus in die regio 2.0 ook met wat andersoortige projecten te komen. Dus die veel meer economische impact hebben. Anderen. Hier zitten 2. Goedenavond, Mart Hoebe uit Bransum. Ik begrijp dat dit een bestuurlijk traject is. We hebben het over Rijk, Parkstad, gemeente, maatschappelijke organisaties. Maar straks moet je wel met projecten aan de slag en dan heb je ook die burger nodig. Wie gaat er nou voor zorgen dat de burger betrokken wordt bij die projecten? Want anders kan het alsnog misgaan. Even jullie? Ja, de projecteigenaren. Dus afhankelijk van het project. Als dat bijvoorbeeld de Rijke Schooldag is, dan is het uiteraard de bedoeling dat daar de MR, de ouders van de kinderen, verder bij worden betrokken. Als het een gebiedsgerichte interventie is, bijvoorbeeld rond een woonbuurt, dan staat de woningcorporatie aan de lat om de huurders daarbij te betrekken. Als het In die wijken wonen, hè? Jazeker, dus als het gaat over interventies bijvoorbeeld in particuliere woonbezit, dan is het uitdrukkelijk de bedoeling om die particuliere wooneigenaren daarbij te betrekken. Dus het is wel inzet om die projecteigenaar daar ook op uit te dagen om draagvlak te creëren en dus ook te zorgen dat partijen, dat kunnen in verschillende hoedanigheden zijn, om mensen daarbij bij aan te laten haken. Ja. Heer Geert, nou, kan het ook zo doen. Ja, nou ja, ik neem het meteen over. Ik heb 3 puntjes, maar zij waren maar kleine puntjes. De eerste die ik wilde, dit is natuurlijk in deze fase vooral een moment waarop je vooral heel positief kijkt, omdat je daarmee gaat lobbyen. Maar ik kan me ook wel voorstellen dat die lessons learned, vind ik niet heel erg sterk naar voren gekomen. Wat zijn nu dingen die echt anders moeten of die echt mislukt zijn? Ik weet niet of ik dan moet denken aan dat verhaal van Hele Baan of wat was dat? Is dat dan iets in die trant of zijn er ook andersoortige zaken waar gewoon veel meer voor gewaakt moet worden? Ja, Peter heeft er natuurlijk een paar genoemd. Hè. Kijk, wat je leert van de IBA, het is niet altijd negatief. Hè. Wat je bijvoorbeeld van een IBA leert, is die aandacht voor kwaliteit. Die enorme aandacht, hè, er werd steeds in het IBA-proces gezegd, kwaliteit, kwaliteit, kwaliteit. Dat heeft er wel toe geleid dat we dingen gedaan hebben in de stad en de regio die we anders niet zouden hebben gedaan. Kijk, de Leisure Lane, wat we nu de Parkstadroute noemen, is niet een fietspad. Hè. We hebben heel bewust gekozen om daar een multimodaal pad neer te leggen van een heel hoog niveau, waar je kan fietsen, skateboarden, wandelen. Waar dus geen fietspad met streepjes komen, waar de beplanting op het niveau van Piet Oudolf is. Dat zou je nooit hebben gedaan als we niet die eisen zouden stellen. We zouden nooit, volgens mij, het stadskantoor op deze manier hebben gebouwd. Vroeger deden we gewoon een aanbesteding en dachten, nou, we zien wel wat eruit komt en dat het maar voordelig is. En nu hadden we zoiets, ja hallo, als we in die stad ingrijpen, dan doen we het alleen op een echt hoog niveau en dan moet het echt kwaliteit uitstralen. Nou, dat is één van die lessen, hè, die we leren vanuit de IBA. En als we niet oppassen, we zitten in de afrondende fase van IBA, dan vergeten we het weer en denken van ja, daar doen we niks mee. Maar er zijn meer lessen. Andere les is die organisatiekracht. We lopen er bij de grote projecten tegenaan. Verdorie, hebben we nou met z'n allen, met z'n zevenen, nou genoeg kracht om dit ook allemaal te kunnen uitvoeren? En moeten we niet nadenken over hoe we dat anders moeten doen? We hebben morgen in alle colleges een voorstel liggen om te kijken of we niet een begin moeten maken met toch wat meer samenwerking tussen die ambtelijke organisatie om ervoor te zorgen dat die dingen die echt gedaan moeten worden, ook gedaan worden. Jij had ook nog een ander voorbeeld, denk ik. Ja, dat met name in de interventies die we doen, dat we die veel meer gebiedsgericht gaan stapelen.
Dus daar waar we in RegioDeel 1.0 toch ook nog wel projecten hebben gedaan, waar we zeggen, nou we doen het, ik zeg maar iets, het arbeidsmarktproject in die wijk en we doen een herstructureringsverhaal in die wijk. Door echt te zeggen van die gebieden die nu worden benoemd, door de opeenstapeling van die interventies krijgen we nog beter en groter effect geresulteerd voor die wijk. Dus dat investeringen van een woningcorporatie optellen bij de investeringen die gedaan worden in het kader van sociaal veilig of in het kader van arbeidsparticipatie. En dat maakt dat je eigenlijk een veel betere draai nog kunt geven aan de verbetering van die wijk. Dat is denk ik wel de insteek ook van die RegioDeel 2.0 om dat nog veel meer te gaan doen. En daarmee dus ook een nog bredere maatschappelijke alliantie te gaan betrekken. Een voorbeeld naar aanleiding hiervan. Dus wil ik een stukje antwoord van daar straks nog. Peter sprak daar straks over de overdrachtsbelasting. Ja, daar hebben we ook gewoon last van gehad. Diezelfde, dat zijn ook allemaal van die lessons learned. Er was heel veel bureaucratie. Is het nou een SPUC of is het een DU? Weet ik hoe dat allemaal bij die ministeries heet. Allemaal verschillende middelen. Maar we hadden ook last van die overdrachtsbelasting. En we hebben dus in ieder geval voor onszelf in ieder geval heel erg scherp. Die 2 miljoen nu hadden we gereserveerd. We gaan het niet gecompenseerd krijgen. Dus dat vind ik wel even belangrijk om dat te zeggen. Eerst dachten we gaan het nog gecompenseerd krijgen. Het gaat niet gebeuren. Maar we kijken nu wel, dat geeft BZK ook wel aan. Ze voelen wel een ereschuld naar ons toe. Van hoe gaan we dit nu met jullie in de toekomst via een ander stramien, zonder dat het ministerie van Financiën daarbij betrokken hoeft te zijn, oplossen. Dus ja, het is maar een klein iets misschien, in de zin van wat heb je geleerd? Ja, je moet dan dealen met de informatie zoals die er is. We moeten daar de 2 miljoen incasseren. Dus afroepen om eigenlijk iets te dekken wat eerst niet was voorzien. Tegelijkertijd gebruiken we het wel weer als ereschuld naar de toekomst toe. Dus misschien dat we straks geen 40 miljoen krijgen. Stel, we zouden 40 miljoen krijgen, dan staat er misschien bij aan 2 miljoen is misschien, of een x-bedrag is, om de overdrachtsbelasting te compenseren, zoiets. Dus we proberen op die manier wel iets op te pakken, maar eerlijkheid gebied te zeggen dat de lessons learned die hier op een rij stonden, van beide sporen zijn, van RegioDeel en zeg maar IBA bij elkaar opgeteld. Maar aan zich, die kwaliteitsdiscussie, die hebben we wel heel nadrukkelijk hier ook echt wel gevoerd. Dat we niet alleen maar met geld gingen strooien, maar wel tegen elkaar zeiden, wat is nu echt goed voor de regio. Maar had je nog meer vragen? Ja, nou dankjewel. Ik vond het was een korte vraag, dus dat lag niet aan mij, maar ik ben wel blij met het grote antwoord. Ja, de tweede vraag die ik had is over die grensoverschrijdende samenwerking. Ik denk dat dat sowieso een heel goede zaak is, omdat daar moet gewoon heel veel meer in zitten. Maar er werd ook speciaal genoemd naar de samenwerking met de RWTH. En ik weet dat dat best niet zo'n eenvoudig is. Ik ben zelf werkzaam bij de Universiteit in Maastricht. En wij zijn al heel erg lang en ook al heel intensief ook in gesprek met Aken. Maar dat valt nog niet zo mee, omdat die win-win is best moeilijk te zoeken. Ik weet niet in welke fase jullie op dit moment zitten met die gesprekken. Maar ik zou anders in elk geval, maar wellicht is die weg al gevonden naar in ieder geval het bestuur van de universiteit om daar echt wel goede tips over te geven. Maar dat doen we ook zeker. En we zijn op onderdelen zijn we eigenlijk. Ja, er is nog een derde vraag ook. We houden het goed in de gaten. Nee, kijk, zo'n heel concreet verhaal als de RWTH naar het centrum van Heerlen. Dat komt gewoon, met alle respect, door Peter en de contacten die we aan die Duitse kant hebben. En doordat we heel gewoon concreet weten te maken. Wat willen we nou? Hè? Er zit aan die kant ook een fantastische vrouw met wie we natuurlijk kunnen samenwerken. Professor Reiger, die gewoon ook graag wil. Die de kwaliteit van de IBA zag. Die de kwaliteit van die regionale ontwikkeling ziet. Van die regionale samenwerking. En zegt, ja, maar daar kan ik wel opleiding omheen bouwen. En het is goed dat we dat ook in het buitenland doen. En dat gaan we ook echt concreet maken. Dat verhaal wat Peter net vertelt over dat we met bedrijven uit de Brainport al contact leggen naar Aken. Dat is gewoon concreet waar. Peter zat afgelopen. Wij zaten samen voor de zomer met een CFO van een echt heel erg groot bedrijf aan tafel. Van weet je wel wat daar ligt? Binnen een week kregen we een keurig mailtje. Eigenlijk weten we niet wat daar ligt. Hij dacht dat het wel zo was, maar het was niet zo. En afgelopen woensdag heeft Peter met een batterij hoogleraren en de kansler en een batterij slimme Willy Wortels aan de andere kant van het bedrijf gezeten. En dat is niet meer snuffelen, die gaan we doen samen. Daar zijn we van overtuigd. En nu is het aan ons om te kijken, kunnen we daar dan ook gebruik van maken? Dat als ze wat gaan doen, en daar moet iets voor
aan gebouwelijke ontwikkeling komen en er moet iets aan bedrijfsleven komen, ja, dat moet natuurlijk wel bij ons landen. We zijn wel de verbinder geweest. Dus we proberen het ook echt concreet te maken. En we stemmen af met de universiteit. Ik zat onlangs bij de opening van het universiteitsjaar naast Rianne tegenover de rector van de RWTH. Ja, daar wordt ook meteen een gesprek georganiseerd. Dat soort dingen gebeuren dus echt om van elkaar te leren. Ja? Vraag 3? Ja, nou, de vraag 3 is geen vraag, is meer een tipje, een suggestie. Je komt een heel eind wanneer je bij een tekst alle klinkers wegstreept. Je kunt hem gewoon lezen. Ja, dat is waar. Dat zijn wel hele leuke, ja. Peter, gewoon Jan, dat is wat voor jou. Alle klinkers eruit. Ik weet niet of je dan een 6e hebt trouwens. Denk ik, nee, ik weet niet eigenlijk. Andere vragen? Dat is wel leuk. Ik hoorde dus net tussen de regels door dat er soms aan mankracht ontbreekt. En de oplossing was samenwerking met de gemeente. Denken we eraan dan ambtenaren weer bij de regio te detacheren? Of is het alleen inderdaad samenwerking? Want... Nou ja, kijk, wat we tegen elkaar hebben gezegd, en bij de ene gemeente ligt de opgave weer net op een ander front, bijvoorbeeld het sociaal domein, en bij de andere ligt het meer in het ruimtelijk domein, of doordat het gewoon een ingewikkeld verhaal is, of door de hoeveelheid van opgaves, bijvoorbeeld ook in Heerlen, in het centrum, 22 projecten zagen we net op de kaart. Dus het is verschillend. We hebben met elkaar echt wel gebrainstormd over wat zijn ideeën. Maar waar je tegenaan loopt is dat we al heel veel hebben geprobeerd. En als iemand een term noemt, dan heeft iedereen daar associaties bij. En het zijn niet altijd de juiste associaties. Dus ik kijk er ook nu voor uit. Wat we tegen elkaar hebben gezegd, wat ook morgen gewoon op tafel ligt, is van laten we kijken of wij, maar dit staat nog echt in de kinderschoenen dus, wat kunnen kijken naar gezamenlijk HRM-beleid. Wat kunnen wij doen? Want waar we nu mee te maken hebben is, wij krijgen 2 BOA's erbij. Maar dat komt helemaal goed. Maar hij wil er ook nog 10 bij. En zo groeit die hele... en dat komt ook goed, zegt Roel. Maar die markt is wel erg klein. Dus we gaan allemaal aan die BOA's trekken. En dan loop je dadelijk in risico. Van ja, moet het dan in plaats van 7 schaal 8 worden, schaal 9 worden? En dan betaal je dadelijk meer voor hetzelfde probleem. Ja, dan ben je niks opgeschoten, maar je hebt wel steeds minder geld om in te zetten. Dus die red race, dat heeft geen zin. Maar we moeten wel kijken, hoe zijn wij als gemeente een aantrekkelijke werkgever? Wat kunnen we van elkaar leren? Wat dat proces gaat opleveren, Sjaak, durf ik nu niet te zeggen. Maar wel tegen elkaar gezegd, laten we dat met elkaar bekijken. Naast het feit dat er misschien een tweetal domeinen zijn, uit mijn hoofd ook onder andere water, kunnen we daar, ik zie ook een secretaris hier zitten, dus corrigeer me en vul me aan, Pascal, maar in ieder geval op het gebied van water, van wat kunnen we daar doen? En dat kan soms zijn, misschien de gedachte in dienst bij de een en soms werken bij de ander. Dus we hebben niet de gedachte van het moet allemaal onder de paraplu van Parkstad per se. Want we zijn als gemeente, dat zijn echt opgaves van de gemeente, met elkaar eens even verkennen wat kunnen we hier nou echt met elkaar doen. En het is vaker gezegd en geprobeerd, dus het is best ingewikkeld. Dus dat proces, ja, dat gaan we nadrukkelijk met elkaar in. We hebben ook wel eens gehad over, daar waren wij wat enthousiaster en wat verder in de tijd, hè, van, dan noem je een ontwikkelingsmaatschappij. Maar dan denkt iedereen aan die ontwikkelingsmaatschappij Parkstad van vroeger, maar dat is iets anders. Maar je moet wel met elkaar kijken, hoe krijg je die publiek-private samenwerking zo goed mogelijk georganiseerd? Wat heb je daarvoor nodig? Hoe graag je bepaalde kennis met elkaar naar hier halen? Peter heeft ooit een keer een prachtig voorbeeld gehaald. Die had een keer jaren geleden met een bedrijf gesproken, Integra, dus niks aan de hand, dames en heren. Met een bedrijf gesproken van, ja, we kunnen met jou gewoon een bepaalde prijsafspraak maken van per uur. Nee, dat wilden de gemeentes niet aan, ze wilden het allemaal voor zichzelf doen. Uiteindelijk hebben we allemaal, en ik zat toen zelf in Brunsum, ik heb die man gezien, ik heb die man volgens mij ook in Heerlen gezien, ik heb die man zeker in Simpelveld gezien. Die kwam overal langs, maar dan voor die hogere prijs. Ja, wat zijn we nou opgeschoten? Dus soms is het toch echt wat meer tijd in elkaar steken van, kunnen we met elkaar een bepaalde markt organiseren? Of soms een ambtenaar delen, maar dat is niet per se het verhaal, dat is eigenlijk op dit moment helemaal niet het uitgangspunt, één nog groter Parkstad met een uitvoeringstak. Dat is helemaal niet de gedachte. Maar wel van, ja, we hebben hier wel iets in handen waar we iets mee moeten. En als het een makkelijk antwoord was geweest, ja, dan hadden we die al lang gevonden. Nog iemand? Niet? Kun je een beetje feeling krijgen bij zo'n verhaal, zo langzamerhand? Ja, ik zie wat mensen knikken. Dat is onze bedoeling. Zeg dat ook voor aan de collega's, hè, want we zijn hier maar met een deel van de raadsleden natuurlijk. Ik vind het wel echt super dat jullie er wel waren vanavond. Echt dank daarvoor, want ik weet hoe vol jullie agendas allemaal zitten. Het is elke avond wat volgens mij. Dus super dat jullie waren. Dan gaan we het ook niet rekken tot 9 uur. Dat is helemaal niet nodig.
wij gaan morgen in de colleges er hopelijk een klap op geven. Nou, gelet op de stemming vorige week zal dat lukken. We gaan de tekst aanpassen naar die karakters. Met de suggestie die helemaal niet zo gek is. En we gaan fors aan de lobby, want dat is wel belangrijk. Dus spreken jullie mensen via je kanalen uit Den Haag. Spreek je Kamerleden. We zorgen dat jullie straks de definitieve tekst hebben. Zorg dat je ze warm houdt. Zorg dat je ze meeneemt. Want we hebben die steun van die Kamer hard nodig om er ook voor te zorgen dat die ministers onder druk staan. En gewoon die 40 miljoen op tafel komt. Want dat is eigenlijk nog steeds een schijntje op de enorme problematiek die wij hebben. En een schijntje vergeleken bij wat andere regio's ook hebben gekregen. Dus laten we ook niet klein denken met elkaar. Dit is gewoon nodig om die problematiek hier op te lossen. En dit gebied nog leuker en mooier te maken dan het is. Want het is een fantastische regio. En als wij erin slagen om ook grensoverschrijdend een soort daily urban system met Aken te creëren. Ja jongens, dan hebben we een eigen randstad waar geen water omheen ligt. En dus alleen maar mensen omheen zijn. Nou, zeg dat maar eens tegen die mensen daar in Den Haag. Dus dank voor jullie aanwezigheid. Wel thuis. Maak er nog een prachtige avond van. Speciaal voor de mensen thuis. Er is ook nog een borrel beneden.